Welkom bij de uitsturing van het Scootje Zielen 2019. Wij binnen Joert op Jennewoud. En we hebben hier een prachtig uitzicht over de Sonnemar. Daar werd de Scootjes straks op lijn Nijmekwar naar de midden van de mar sleept worden. En daar dan loslitten worden voor de start van de wedstrijd. Want ja, Elke Dijkstra, gewoon wij hebben hier een walstart. Maar dat is Joert net mogelijk, hè? Nee, we sjuggen je mooi op het beeld. De scootjes die er achterin alle hier lezen. Helemaal op het eind. Ze lezen wel voor de wal. Maar de wind staat er recht op. Nou, en als de wind er recht op staat, dan kun je er net laveren. Het wetter is volle smellen daar. Dus daar sjuggen we al helemaal op de kop de sleepboord lezen. Die alle scootjes op dezelfde lengte naar het wedstrijdwetter brengen als ze nou op de wal starten zouden. En dan, als het wetter weer wat breder is en het is bezield, dan we ze loslitten. En dan krijgen we een sleepstart, wat in feite de walstart simuleert. Maar even voor de helderheid, het 14e scootje, het laatste scootje dus in deze regen, dat moet eerst op de Sonnemar wezen. En dan zal er een teken volgen. Dat is een toeter waarschijnlijk of een schot. Ja, ze jou een loodsignaal. En op dat stuit maaien alle scootjes hun touwen, want ze zitten mooi met elkaar vast. Ze zijn mooi met elkaar verbonden en een mooie touw. Gooien ze los en dan mooi de turen omheen. En dan krijgen we eigenlijk een soortgelijk tafereel als juster op de Veenhoop, maar dan net onder de wal, maar midden op een mar. En dan kan het circuit los. We hadden de omgekeerde volgorde van de Veenhoop. En voor de meiskreuwers zit ik nog even uitlezen in welke volgorde we starten, Joert. Huizen mij nou op nummer 1 starten. Daarachter drachten op 2. Draaien grauw, 4 de Zuidwesthoeken. 5 de hele mannen. 6 Jennewoud, Zoon, Akkerum, 8 Jereveen, 9 Langwar, 10 Woudsijn, 11 de Snekerpan, 12 Ljouwert, 13 de Jouwer en helemaal op het laatste plakje de koprenner in dit circuit, de Lemmer, met Albert Visser, die het al 2 keer als winnaar uit de strijd kan. Nou, dan zal dat Joert een stukje dreger worden, neem ik aan. Daar sjuggen we met de scootjes dadelijk hinnematten, helemaal de volk het sleet in. En dan moeten ze waarom deze kant door. En zat het nou lieket, kennen ze dan terug de Oude Krieten richting de Prinsenhof. En via het Sietsdiep waarom naar de Sonnemar. Dat zal ongeveer de route worden, denk ik ook, hè? Ja, maar ze gaan net waarom naar de Sietsdiep. Daar komen ze alleen nog de helden heen reis. Ze gaan vanuit Lange Sleert, we ze nou lezen dan de Sonnemar op. Dus dat is de route, ja. Laten we het eens even hoe het waar gaan. Het is nog prachtig mooi waar. Het is een lietse 30 graden. En vliet hierheen met deze temperatuur hier. Maar toen weer er heel dal geen wind. En wie het zenuwslopend als de wedstrijd nog trok hier. Want op de Veenhoop wie die trok. Maar een heel soort discussie. Wie het wel een goede wedstrijd. En nou is er een prachtige mooie koelte. Treien en waarschijnlijk ik nog vlaagjes met jou erin. Zou Piet Paulusma van de morgen op het Palaver. De routebespreking in het Fries, mag ik zeggen. En dus ideaal wedstrijd waar, Frederik. En dan binnen we dus benijd dat alles een beetje foutlees gaat. Want ja, je moet er natuurlijk wel alle keer tegelijk op dat signaal de touwen losgooien. En dat komt echt nog een beetje op vakmanschap om. Ja, dit is, je trainen ik op. Hè, en we jerk al vaker dat ze gewoon in de sportskwallen zitten winterdags. Nou ja, dat is er nou even van die man bij de lieren en bij de fok. Die kennen hun trainingsarbeid van deze winter even botvieren op de lieren. En er is een soort winst uit de helling. Ik zou het in Fappeteer ik al een beetje. Het is hier heel moeilijk om scootjes voorbij te varen in de helling. Je kan net op avontuur, daar is het wedstrijdwetter te snel voor. Maar als je een goede start hebt, dan kun je gelijk al een paar skippen voorbij. Nog even de ontspanning hier op het vlakdek bij Jennewoud. Ja, het is voor haar natuurlijk de thuiswedstrijd. Zij trainen hier vaak. Zij zullen hier het meest bekend wezen. Maar dat wil net zeggen dat je dan ook voor de beste papieren hebt.
Juster vanaf positie 9 een beetje naar voren skarrelen. Maar Joert dan vanaf het 6e stekje. En dan maakt ze beziekje om Joert hier op eigen wetter beest te heljen naar voren te zielen. Ik werd een hele protte sjoggers hier met boorden langs de ronen van het wedstrijdwetter. Je zit hier letterlijk en figuurlijk op de eerste rang. En de scootjes die komen haast bij je onboord als ze aan het opkruisen binnen. En dan denk je misschien van, goh, wat is het rijstig in beeld hier al een keer? Nou, dat is waarschijnlijk mijn reden, want het laatste wat wij terugkregen is dat er uitstel is voor onbepaalde tijd. En dat had alles te krijgen met het feit dat er te volle bootjes hier voor die scootjes hierheen wervaren in het wedstrijdwetter. Ja, en ik denk dat dat ik wel een beetje mooi grauw te maken had. Want toen hebben we gezien van wat er voor situaties ontstaan kennen. Het grauwste scootje dat bovenop een plezierbootje knalde. Waar liet ze bijna zitten. En we daar ik al heel moedig zei van ja, ik hier het beter scherm hadden. Maar ja, die bootjes moeten ik net lezen. Dus iedereen is denk ik wat bewuster van het gevaar. En de voorzorg wordt dan volle meer naamjoerd om al die bootjes goed achter die redenton te krijgen. Want dat is een schrik voor de skippers. Dat ze maar correct over de lijn lezen of zelfs er helemaal boeten. Ja, daar links in beeld zullen we de 7 Wolden. Het wedstrijdskip. En daar in de buurt zal uw collega Roelof Lausma ergens wijzen. En die kan hopelijk wat meer vertellen over hoe het nou eerst verder gaan zal. Nou, dat denk dat het lastig is. We gaan nou naar het stadskip om te zien van wat er nog hoorn is. Maar die bootjes douwen, dat is toch wel een ding. Hè? Dat wie een grauwe echt wel een probleem. En dat wie echt elke in Friesland die een bootje hier, die weer daar. Maar die laat ik hem niet zien het wetter. Ze stellen het nou daar nou even uit. Wat is ervan? Van het uitstellen? Nou, dat is denk ik heel verstandig hier. Met die handyscootjes binnen, als je straks los bent op een zo'n ben je in no time in die volgens leer. Dus ja, dan moeten ze de wol achter de boeien lezen of bij geen boeien lezen. Ik niet lezen in. Want anders dan krijg je hele gevaarlijke situaties. Dus ja, dan kan je als organisatie dat niet van je rekening nemen. Als mensen niet ze beter nog een afspraken houden, die boetjes lezen er net van ik. Ja, dan kan je straks geen wedstrijd meer organiseren. Dat wordt echt een thema op een lange duur. Want is het zo dat er minder tafersjog is, omdat er minder mensen binnen, of zijn mensen gewoon wat brutaler? Nou, ik denk het laatste. Hè. Men is niet meer geneigd om zich gewoon dingen te houden die je niet op straffen des doods op land krijgt, zou ik maar zeggen. Hè. Je hebt nou weer een kanaal. En nou zullen ze er wat ophingen. Wat denk je dat er gebeurt nou? Ik heb geen idee, jongen. Maar dit is nou een waarschuwing zijn. Dus dan moet er eerst weer een volgend zijn komen van wij weten wat de vervolg van de procedure wordt. Nou, dat wachten wij dus ook eventjes aan. Maar het is dus wel duidelijk dat mensen dus krijgen iets brutaler binnen. Misschien ook net goed weten wat de regels binnen. En Nies krijgt echt nog wie wij hier dwaanden om te zien hoe die scooten het de wal aankwamen. En er kwam er ook nog gewoon een bootje voorbij. Vaart gewoon lekker terug. Dus dat misschien wel helemaal net de bedoeling is. Er is nou volgens mij 4 minuten, Scott Joen. 10 minuten. Nou, we zullen eens even kijken wat er dadelijk komt. Er komen ballen in en dan zullen we aanzien hoe vier het komt. Daar weer een dubbelschot. Daar gaan 2 ballen de lucht in. En elke, dat betekent altijd dat. Ja, 10 minuten voor de start. De startprocedure is u de aanzet. 2 gele ballen. En daar gaat straks op 4 minuten in van u onder. En dan 4 minuten later nog een bal van onder. En we hebben de letter E, jongen. Dat is ik even nieuwsgierig. Dat is de Zuidbaan. En dat wordt volgens het reglement dan een wal of een sleepstart. Nou, wij gaan van u dat het een sleepstart wordt, zoals we nou zeggen, met de sleepboot die de kleer laai. En dan geven we trotda lange sleet
op een Zonnemar. Daar zit de scooters loslaten worden. Naar de Volkertsleed, naar de eerste tonnen. Die draaien we bakboord om. Dus 10 klok in. Dat zag onthoud ik het zelf in wedstrijden. Ik altijd maar even. En dan geven we het rode krieten. En ja, de meesten kunnen op het terras bij de Prinsenhof. Die worden verwend. Douwe die joeg er niet om. Maar voor de meesten is het prachtig mooi. Daar komen ze straks vlak bij Del. En dan gaan ze weer naar boei C. En die loopt in de lange sleed. En dat rondje dat ze zien te pikken van. Nog even oorlezen op de voordekken en ik achterop. De taken nog 1 keer terugnemen. Daar ben uw radiocollega's Gjolt en Geertje. En ook hier staan de taskogers letterlijk en figuurlijk met de noos vooraan. Ja, vanmorgen bij het inzielen. Hier en daar ook nog wat malheur. Bij het scootje van Waalsijn werd de onderliggstrekker nog even stik en west is. Die moesten het even repareren. Die onderliggstrekker die had je vanzelfs nodig bij de trimmerij van het grutzeil. Maar dat schijnt alle keer op tijd weer reed te wezen. Ja, net alleen nog op een steiger een soort publiek. Dek daar op de dik. Maar ja, die is soms wel een tour om een gunstig plakje te vinden voor zelfs. En dat had alles te krijgen met de situatie hier. Met eilanden werd omheen gesield wordt. Wij zijn de scootjes even kwijt. En dan komen ze achter de BM weer het wedstrijdwetter in. Ja, die BM zie je het ik bepalend wezen. Het is hier natuurlijk een mooie begroeiing. En op sommige stukken, zo werden scootjes nou lezen, is het echt even lekker vrije wien. Nou ja, profiteer je daar even wat meer van de oor. Kom je wat heger uit, ja, dat jouwt je er weer een heel soort voordeel. Nou, meestal kunnen alle keer even toestaan laten werd ze binnen. Alle keer even wuiven. Ja, deze kano's die mooie dus net in het wedstrijdwetter. Dat is even wichtig dat dat al hier aan de kant lissen bleef. Ja, duizenden mensen op naar Jennewaard. En dan ik nog eens een keer in bootjes al hier bij het wetter. Maar deze mensen zullen zien dat het scootjes hier gewoon voortsleept wordt. Ze krijgen al hier een eikt touw van de commissie. Die is precies al hier mooi een labeltje erom, mooi een merkje erom. Want ja, als je nou even je eigen touwbroek en je maakt je dat even wat kwatter dan hoor, ja, dan ga je weer een paar meter vastsprong. Dus alles is al van tevoren betocht hier om een eerlijke start te krijgen. Nou, we zagen de wave al even voorbij komen. Het is te hopen dat we vanmiddag ook wat golven noteren kennen. Dat er gong in die skippen komt. Want de vooruitzichten, daar is weer zo'n golfje. De vooruitzichten binnen wat, ja, wisselend. De wind zo er wat uit rijtje kennen. Zo wat van richting voor je kennen. En dus zeggen ze hier van de organisatie ik altijd achter de wedstrijdleider aanvaren. Want die bepaalt de route. Dus hier wij het uitzicht wat uw cameraman René Diek maakt boven uit de camerabak. Hij leidt heel het veilig, er is net een scootje wat hem rijtje kent. Hij had prachtig het uitzicht dadelijk oer de Zonnemar en ik richting de Volkertsleed. En op het wetter
gaan we straks Thomas overal met de camera in de cameraboord die echt heel dicht op die scootjes komen kan. Vince Ettema is nog onderwijs ergens met de camera. Ook die had een mooie positie. En dan hebben we natuurlijk nog de camera bij Roelof Lausma aan boord. En het liep het al een keer heel vanzelfsprekend wat je thuis in de kamer binnen krijgt. Maar je zit een wondere wereld van techniek achter mij. Verbindingen, zowel van radio als televisie. En het is elke dag weer een tour om dat al een keer goed bio te krijgen. Maar voorlopig gaan we mooi beeld en is het wachten op dat startteken. Want de ticket voor elke. Hoe lang hebben we nog ongeveer? Ja, we zitten al binnen de 5 minuten. Dat hebben we net even mooi gekregen. Maar de track and trace site dat we op 4 minuten voor de start zitten. En dan soort de spanning nou dus echt bij die bemanningen al wat groeien matten. Ik denk dat het een mooi moment is om even wat dichter bij die voorrij van de vloer te komen. We zullen even bij Roelof Lausma en Douwe Visser. Ja, wij zitten nou te zien hoe het huizum klaar is voor de start. En de sleepboot die laat nou de touwen vast. Douwe, wat voor wie is het dosse dat nou krijgt? En hoe eerlijk is het, nou ja, steeds maar de eerste en de laatste in die sleep? Qua touwen bedoeld? Ja, nou, die touwen die misschien worden helemaal aanmerkt. Vroeger was het wel eens wat een spelletje van om het proberen zo kort mogelijk of wat andere trucjes uit te halen. Maar dat kan je er niet meer. Die touwen die binnen keurd door de SKS, de commerciamels. En die hebben een bepaalde lengte. Dus de lengte tussen de schepen is sowieso altijd identiek en gelijk. Maar zo loeken ze er nou aan zijn uit. Maar deze die komt volle heger op te lezen. Die achterste net. Hoe eerlijk is dat? Ja, dat is nooit helemaal eerlijk natuurlijk, maar dat ken je deze wetters ken dat net over. Zeker nog maar die sleepstaat, ja, moet je toch improviseren op wat eigenlijk de bedoeling weer. Hè? Maar ja, omdat de ronde nou een keer beperkt is, kan je net een start erin lezen die op een markt hebben. Dus je moet omgaan met de omstandigheden en daar werd het meest eerlijke van mij. Dus daarom is die lotting in grauw, hè, dat liep je maar wat nummertjes dan, maar die soms in de werkelijkheid, wanneer die lotnummers effectueerd worden. Afhankelijk van de waarsomstandigheden heeft dat een enorme invloed op het aantal punten wat je hebt natuurlijk met drie wedstrijden. Nou slepen ze aan snel, hier maar inslepen of varen. Is dat genoeg? Nou, dat ken ik in dit verband net hoor, want omdat die afstand precies gelijk wezen met. Je krijgt eens in grauw te wie de sleep onder brutsen, maar dat wie niet een echte start. Dat wie gewoon om een soort schouwspel om de mensen om de show te beginnen, het scootje te beginnen. En dan is de onderlinge afstand dus helemaal onbelangrijk. Maar, want dan krijg je nog een vrije start op de Widi of op de Pikman. Maar als je met die afstand gelijk wijst, dus ken het maar in je sleepboot. En maar in je maar goedgekeurde touwen die door de SKS geaccordeerd binnen. En als ze het loslitten, hoe gaat dat? Ze loeken ze daar de mar op, de Zonnemar op, hè, vanuit de lange sleep naar de Zonnemar. Daar is het aardig breed. Dan kennen scootjes zijn eigen paardbeziekje. En dat iedereen, dus het laatste schip op een Zonnemar is, dan houdt de sleepboot even een beetje gang. Dat elk schip een beetje een gangje heeft. En dan komt er een sein, maar de luchthoorn denk ik in dit geval. En dan gaan ze dagelijk los en dan krijg je dezelfde procedure als van de walhoud. Dan moet het zo als een hut mogelijk omheen. Maar wie liet de touw los dan? Ze mogen elke dagelijk losgegooid worden. Oké, dat is zelf, dus op het scootje. Ja, dat is zelf op het scootje, ja. Nou, we zeggen nou dat de Argus klaar is om het te loeken. Volgens mij zijn alle touwen nou verboen. Alle fietsjes, scootjes lezen hier in de Riegen. En het is prachtig om te zien hoe dicht mensen erbij zitten kennen. We zeggen mensen op het gas zitten, op de wal, maar echt gewoon op de steiger. Zat dichtbij dat ze gewoon ze roeken kennen, jaren kennen. En zien kennen hoe ja, de spanning oprint. En we gaan nou even mij los, want dit weer de laatste Scott. Dat wie het zijn dat de scootjes los van de wal kennen en nou dus begint de sleepstart. Dat is dus nog net de start zodat we die dadelijk krijgen op de Zonnemar. Want daar is straks een apart signaal voor, hè? Ja, dan jouwt de Argus een geloed zijn. En dat is pas het moment wanneer de werkelijke wedstrijd begint. Nou, er zit gong in. Alle scooten op linie.
vanuit de lange sleet worden ze nou op de Sannemar sleept. Ja, dat moet ik nog een beetje horen gebeuren dit. Want als de ergens te volle gas houdt, al die lijnen die moeten eerst wel op spanning komen te staan. En als dat een te grote knal houdt, dan word ik nog wel eens in brekken. Dus ja, dan moeten ze weer op nee. Dus hij moet dat heel hoeren beginnen mooi te slepen. Kunnen we er aan die kant nog een keer los? Heel starig zoggen we er een beetje beweging in komen. En het is natuurlijk altijd een spannend moment. We zullen hier al verschillende lijnen die loshingen. Ja, het moet even op spanning komen al hier. En we schurken wel eens even grappig om te zien wat iedereen voor eigen tactiek had. Ik neem me aan dat Jenne Wout is die de geek al heel heeg hingen had. Wil ze bij de oren de geeken nog gewoon plat op het dek lezen. Ze had iedereen toch zijn eigen liedse foefjes om deze start te beginnen. En we jaren dat er een gele vlag ergens is. En dat zou betekenen dat we mogelijk ergens een gewonnen hebben. Ja, nee, Dat zou echt wel eens een stikkend touw wezen kennen in dit geval. Ja, nee, dat is ja, gewoon. Dat gebeurt inderdaad wel eens in wedstrijden. Maar in Jere is het in de SKS startprocedure, wedstrijd afgebroken. Om even met het Nederlands te vertellen. En ja, wat ik zo krijg al zei, dat moet heel hoeren gebeuren. Maar de lijn is knapt. Als we de meeste riegen bij België en van rechts naar links, dan zitten daar gruttere gotten tussen. Dus er is ergens wat misgang. Roelof Lausma, hast u daar beter zicht op? Dat klopt, Frederik. Ja, want wat wij hier nou zeggen vanuit het bootje beginnen nou naar is dat Lauwert, dat het er beknapt is. Want we zeggen nevens mij dat Lauwert luidt nog. En dan mag ik even het rietje erbij hebben. Maar ja, Douwe, dat gebeurt. Dat mag eigenlijk net gebeuren, want die dingen met testen verteld. Ja. Die touw. Als het goed is, dan zit er op dingen aan een strap, dat zit op de voorgang. En op het schip wat erachter is, zit er verst op een bol. Dus maar je heel sterk of iets dergelijks. En blijkbaar heeft dat een goed vers zitten. Of het touw is te let vervangen dat het touw niet goed weer. Nou, we zeggen dat in eigen zo'n wol goed loskam is. En daarachter is dus bij Lauwert is het dus malheur. Wat gebeurt er nou op nijstarten? Ja, nou moet hij in principe wel weer opnieuw, de hele procedure. Ja, alle schepen weer opnieuw te plak. Nou, dat gaat wel even door in. Dat doet het wel eventjes. Oké, nou, we gaan nou even zien. Wilst hard even groet naar zo'n? Hij het net saboteerd wel? Nee, dat is net een gauw degelijke jongen. Mooi, nou we gaan weer even in, want net als mij is Lauwert nou wel los van de wal. Maar nee, die lezen daar nog. Dus ze moet opnieuw beginnen. Nou, dan kan het wel eens een lange midje worden eigenlijk. Hoor. Want als we net eens starten kennen en de berichten binnen dat de winning daarin van de midje wel eens wat afvlauwen kennen. Nou, dan komt er wat druk op de organisatie. Ja, ik denk dat er rond de Wallesje. We zien nou al dat er bij boordjes de scootjes wat achteruit lutsen worden. Zo hoef ik natuurlijk net helemaal op hun plak. Want het is net wichtig voor de wedstrijd. Het gaat er alleen nog om dat ze in een goede lijn achter de sleper hingen. Dus zo gauw als die verbinding er weer is, dan zal het wel redelijk gauw een slagje. Ja, Vline hier, hadden we dat even waarom hellen. Toen ben we hier ek uiteindelijk op Jenne Wout. Maar doe hien ze het waar net mij, want toen had de commissie hier Jelwijs de wedstrijd besluiten matten dat er net verder zullen worden koer. De wien kwam uit verschillende richtingen of weer helemaal voort van een eerlijke wedstrijd. Die doet geen sprake meer. En toen is hij na toch een goed oeren al blaast, al lost. En vervolgens troscoot naar de inhaalwedstrijd naar wat zijn. Ja, dat weer doen nog een best wel een drege beslissing. Omdat de wedstrijd op de Veenhoop Woltrogong weer. En daar weer een heel soort discussie over dat wel een gelijkwaardige wedstrijd weer. Want hij had nog minder wien dan op die dag zelfs. En toen hebben we de primeur van de sleepstart op Starum. Nee, op Lemmer weer het. Ja, op het Iselmar, dat zie ik nog goed. Maar het wie op de Lemmer.
En toen had ze het op die manier weer opvangen om voor alle scootjes de gelijke kansen te krijgen. Daar groot genoegen van het Staverse scootje. Ja, vooraan in de sleep en ik onbedriegd naar de eerste plak die dag. En dat wist er een dag later nog een keer te doen. Ja, en als je dit zou zien, dan staat op dit plakje in ieder geval net al te volle wien. Zo'n de waarsomstandigheden dan nou al aan het verorien wijzen. Deze wimpel hing het strak naar beneden. En de mar liep het echt wat vlakker. Ja, de wimpeltjes hier. En die zitten tot aan het krek weer wat hoger boven de BM-mut. Dan de lietsenboordjes wapperen nog wel fleurig. Dus we hebben een mooie positieve zin in deze wedstrijd te meten. Daar jaren we iets wat op een Scott klinkt. Dat zou een ondag zijn waar ze kennen. En dat zou betekenen te kennen dat de meeste lijnen weer vastzitten. Nou, het zou mooi zijn als die scootjes zelf ook een beetje mooi boomden het eerste stukje om even die skok op te vangen. Want dan ben de voorste al aardig in beweging. En die klap wordt heel tijd groter naar de achterste scootjes daar. Zie je daar even mooi. Naar de drie scootjes achter grauw dan. Hè, is de zuidwesthoek. Ja, die wordt daar even een skokje naar voren lutsen. En dan en dan laat grauw weer even stil. Ja. Die klappen die worden de hele tijd op die touwen opvangen. Nog een Scott op achtergrond. Ja, we hebben geen startskip in beeld. Maar het lijkt erop dat we toch staan gewoon richting Sonnemark gaan. En dat laatste Scott dat we niet krijgen, dat zou dan het 5 minuten Scott wezen. Ja, deze man, Johannes Meter. Na die geweldige inhaalrace van Juster Beveenhoop, wat had er Joert in petto? Hij had het beste lot op dit stuit, nummer 1. En shot alles even naar achteren. Hoe ken ik die hele vloot van tredje scootjes Joert voorblijven? Nou, dan maar in elk geval bij het opdraaien al een keer klapje. En als hij vrij voor van een Sonnemar aankomen kan als eerste de Volkert Sleert in, dan had er hele goede papieren, denk ik. Ja, dat is... dat hoe je haast net uit de tekening. Dat is een groot voordeel. Hij hier gewoon zegen het juist aan Albert Visser van Lemmer. Koer voor die hele grote groep uitbleven die elkaar zo verschrikkelijk narren bij de eerste tonnen. En dat zou je het samen weer eens een keer wijzen kennen dat de nummer 1, dat we die Joert net wegjugen. Nou, deze poging tot slepen liep het meer succes te hebben. Staren gewoon komen alle scootjes in beweging. De sleper. Ja, we zien natuurlijk dat hij wat hoerder is maar het Jan van Gas. De schroef ze nou en dan is een lietsbitje gewoon om alle scootjes wat spanning te krijgen. En waarom het nou weer een 4 minuten zijn is, dat snap ik net helemaal. Volgens mij kunnen ze gewoon naar de mar slepen. Ja, in feite begint het er pas. Ja. Gasolie op straks. Nou, daar geven we maar net vanuit, want het is in de puntjes voorbereid. Hier komen soms vreemde dingen in. Ik herinner me nog een wedstrijd op Langmar. Werd de wien continu voortvoel en dan moesten ze wegstarten en nog een keer. Werd op laatst de patroon opwinnen van het
Dus dan moesten ze met toeters bezieken om toch nog te starten. Heb ik nog nooit eerder gebeurd. Maar er zit een beetje beweging in. Ja, een protte volkje hè, op een wal is het juist. Ja, dit ben ik een van de enigste plakjes waar je het van in de woord van de wal als Sjen kennen. Want de rest bevindt zich haast alles op eilandjes. Ja, en ja, dit keer dan ik op de wal bij Prinsenhof, het hotel. Maar oors wie dit het enigste plakje waar het mogelijk is om het van de wal te zien. Tenminste, waar je gewoon met de fiets komen kennen. En dit wordt natuurlijk straks een nieuwsgierig stukje in een wedstrijd. Want je komen straks voor de winsten scootjes aan. Maar daar komen ik kruisende scootjes weer waarom. Wij zullen nog eens even een beetje dichter bij dit gebeuren zien. Want Roelof Lausma, wat is het laatste nieuws daar in die sleepstart? Nou, ik zeg, wij jij krijgt dat het ongeveer een minuut of 2 wordt zo voordat hij echt wat wanshoede slepen. Dat wie wat in hoe lees maar het scootje van Huzem. Maar ik zit hier even te praten met Douwe Visser van Snits als skipper. En ik zeg, hoe is dat nou? Is dat nou vervelend dat het de hele tijd uitgesteld wordt? Maar wat doet dat maar ja, je focus en je concentratie? Ja, dit is echt heel verschrikkelijk. Je weet dat je op een gegeven moment het 10 minuten scoort en dan die mensen die zitten er al nodig zich op voor te bereiden dat die handelingen bij het heel vlug omheen draaien van die samen, dat die goed op elkaar aansluiten, maar dat er maar niks jekje. En een beetje van de wal af, dan wordt het denk dat het gebeuren gaat. En dan gaat het wel niet gebeuren, dus dan is het maar afwassing. Bloedt iedereen die zijn taak zit, bloedt iedereen die focus bij het houden, zodat die samen straks maximaal snel omheen kunnen. Ja, dat is gewoon een stuk lastiger. Dus dat is het moment best erop, ja, die op focus heeft, dat dat voorbij gaat. Dan werd het 10 minuten duren. En wat doe je dan als baas op het schip? Hoe hou je dat zwaar ervoor dat iedereen die koppen bijhoort? Ja, dat is verschillend per persoon en per groep, denk ik. Ja, het bent met de algemeenheid, jongens, de koppen bijhouden en focussen. En dan maar hopen dat het indaalt. Hè? Dat volle meer krijg je dan niet meer aan de baan. Zeg nou, ik ken het net heel goed zien van het jaar, maar ik weet net of Lauwert en de Jouwer en Lemmer alweer on touw zitten. Just dat toevallig. Geert de Sleep staat op deze manier terug, want de zouden krijgen, ja, het ken ik wel eens dat ze gewoon nog varen trouwen. Ja. Ze hebben nou die achterste die lichtblauw binnen, die hebben bij de laatste bracht van de sleep die om elkaar zitten blauw. En nu is de sleep weer compleet. En nu gaan ze denk ik naar de Zonnemarta en laten ze de hele tegelijk los. Ja, want dat Scott wat we krijgen in die verhaal hoe focus, dat betekent dat we nou echt losgaan. Ja, nou gaan we echt los en nou is Leiden straks het laatste schip op de Zonnemar is. Dan wordt er een seizoen van oude sleepboot en dan moeten die zeilen alsnog bliksemsnel omheen. Nou, en wilst Pieter Meter van het scootje van Akram nog eens eventjes omheen zit. En zit van, goh, hoe maar we nou eigenlijk die wien daar aan zijn pakken daar op de zonne. Maar zit er inderdaad wat gang om. De sleper heeft ze nou aardig in ieder geval een hele sleep achter hem aan. En dan begint het speel dadelijk op de zonne. Maar werd het echte scootje zal nou hopelijk echt beginnen kan. Ja, en had je dan even een snel rekkersomke meidje. Zo'n scootje is, nou reken maar iets 20 meter. Daar zit een line tussen van, wat zal het wezen? Ja, ik denk ik zo'n beetje 20 meter. Het liep het zo tegen ietsje minder, maar een reken je dan 15, 20 meter. Reken je dan maar eens uit wat het verschil is tussen nummer 1 en nummer 14. Dat betekent straks op de Zonnemar dat Huzem al haast de volkers leert indraaien kan in 1, wilst de laatste de lange sleet naar me correct uit is. En daar zit dan toch een paar 100 meter tussen. Ja, dat is een maar heel eind, maar ik een prachtig gezicht natuurlijk. Hè. Het is haast een vlootschouw. Ja, wat is het Frieske woord voor vlootschouw? Ik weet het zijn het niet, maar het is een prachtig gezicht. Alle scootjes zijn achter elkaar
opriegen. Waar de eerste scouten nou de zonne maar opsleept worden. Een andere vraag is nou misschien van ja, als de scootjes een walstart hebben of een sleepstart. Hoe zit het dan aanst met de finish? Is daar nog een procedure voor? Maar ze straks ook weer op nummer finishen bijvoorbeeld. Ja, dat is, de commissie had dat gezegd. Dat is, daar zijn alle scenario's bij mogelijk. Ik neem ook wel dat ze tijd bijhouden wat er vinger wordt. Maar het ken ik op nummer wijzen. Maar de commissie had wel duidelijk gezegd, ja jongens, we kunnen nou hoe filosoferen, we kunnen erover discussiëren, maar wij jouwen uw kaart net bleed. En het gaat er net om dat ze dat net doen willen, maar omdat ze het gewoon nog net weten. Dat is echt heel afhankelijk van de wien, de kracht en de richting, hoe de wedstrijd zich ontwikkelt en waar de finish dan plak vindt. Nou, Johannes Meter is met het scootje van Huzem al een mooi einde zone maar op. En helemaal achteraan zit het Lemster scootje nog in de lange sleet. Maar het moment van het signaal komt dichterbij. De spanning zal groeien nou. Je ziet ook dat de bemanningsleden alle keer op al hun posities klaarstenen. Dit is wel even een momentje, hè? Ja, dat is, nou stijgt de spanning. En we wachten hier even op het loodsign van Jere, de sleeboord ergens. Want dan gaat het echt los. En dat zult denk ik plak vinden als het achterste scootje ik helemaal op personen maar is. Want we suggereren dat het wetter breder is. En dat ze de mogelijkheid hebben om even het tuig te zetten en een slagje te maken. Want in het begin ben je gewoon nog redelijk onbestuurbaar, omdat je nog geen gong hebt. En als je dan wel onbestuurbaar en we juryboord hieronder rug zal lezen, ja, dergelijk inkomen, ja, dan heb je brokken. De slepers ik rechts in de win in. Nou, op stuit dan, ja, nou is er nog rug in de wien. Dat weer wat onderwien daar in de lange sleet. Het is, en ze zullen losgooien op het moment dat het een bezield rak is. Het oors wordt het gelijk kruisen op het nauwe wetter. Oorlis van de wedstrijdleider hier in Jennewoud. Maar de achterijn. Continu contact. En het moment komt dichter en dichterbij. Je zit al in op het voordek om de line los te gooien straks. Bij de lemmer. Dat weer de achterijn. Dit is helemaal de voorijn. En helemaal achterin Sjogwijk. De Zevenwolden. Het startskip van de SKS. En Jerren we er nou wat lood zijn of is dit een oor? Op onze beeld zien we nog niks, maar ik... Nee. Dit is even... een oortoeterke waar we nu zien, Jerren. Hier wij zal straks het zijn jongeren. Alles wordt scherp in de gaten houden. De Argus is haast alweer oer de zone maar heen. En daar is de toeter en daar wordt de lijn losgegooid. En nu is het werkje, België draaien. Zo vlug mogelijk het tuig omheen. En waar docht dat het vlugst? Het is nou even mannen en kinderen, vrouwen, alles eerst. Huppakee, onderkant. Geen twijfel. Die fok erbij. En zo gauw mogelijk gong te krijgen.
Het is Huzum wat de fok erbij had. Het grutzeil is onderwijs. Dat hield eigenlijk voor al die orenscoeten. De eerste scootjes gaan ik al een orenkoers in. Ja, hier zal het dadelijk even hectisch worden, denk ik. Ja. Oeh, daar gaat het mis bij Huzum. Daar zit het grutzeil los. De gaffel die zakken een heel eind. En dit kost het meters. Of Wat? kent het ha? Oeh, ja, Ja, malheur bij bij Huzum. Huzum. Wat gier daar mis? Daar bovenin. Maar wat nog wat heger. In één zak het die hele gaffel aan naar beneden. De klauw, dat is de klauw, dat is de die gaffelbek. daar bij de gaffelbek op bij de mast zit. Daar is wat mooi gebeurd. We zullen even bij Roelof Lausma. Dan had er beter zicht op. Ja, we zitten krijg onder het scootje en het weer in één grote klap. En één keer kwam het grutzaal naar onder het taal. En dat hing het nou, het hing het nog een paar touwen. En ik weet net of hij het nou vark krijgt om het omheen te loeken. En achter mij zie ik dat Grauw een slagje maken heeft. En nevens mij kan Drachten mooi voortkomen, maar het misschien ook nog een slag maar uitzien. Alleen nog maar Huzum komt het net goed, want ze gaan nou echt richting de kant. Kunnen ze dit hele douwen? Ik ken een goed zien wat er los is. Ik denk dat er iets op een lierenklemmer onder is of zei Alex. Want boven ligt het alles wel heel. Dus ik ben wel heel erg lelijk. Nee, het Zaalsvallen zit net ver. Dat is Oudbrutsen of een door de manier. De trier die op de bek van de gaffel zit, is dus het hele zuil eigenlijk omheen brengen moet. Die is of Oudbrutsen of de sluiting is kapot. Ze zitten nou te zien, te inspecteren, komen bij elkaar. Maar dit is dramatisch zelfs voor hem. Hè? Want hij laat het zo prachtig voor. Dus dit is kampioensgeluk. Ja, dit is hier een gouden kans om heel stevig in klassement te staan. Krijgt hier wordt nog heel ingewikkeld. Ik weet niet wat voor mogelijkheden dat ze hebben. Of die drie helemaal bovenin de mes komen is. Dan Maar ze hellen alles eruit, het vak hellen is er nou uit. En komt Drachten direct nog heel dichtbij. Hè? Maar zien, dit komt echt nog heel close. ja, ze liggen nu eigenlijk helemaal stil. En nu worden ze verdracht plotseling een hindernis. Hè? En dat betekent? Dat draagt niet dat er niet, maar dat is sterk noodzakelijk geweest weer. Want als je draagt in één keer de Volkers Sleert in kennen. En misschien dat ze het nog redden, maar een opzitter, want Huzum scootje lijkt vrijwel stil. En Drachten had een mooi gangje. Ik denk dat hij de kreeg heen rent en correct de Volkers Sleert inkomen kan. Ondanks dat Huzum meer als hindernis leidt. En dan kunnen ze toch gewoon hun weg vervolgen. Dan hebben ze er heel weinig les van. En we zeggen nou bij Huzum een man de mast in. Die gaat in zijn tuig omheen. Dat is echt, want die moet alles daarboven weer repareren, denk ik. Wat zult hij dat van? Ja, die gaat in het bootstoeltje omheen. Die draait je nou belieren omheen. En dan proberen ze dat val, wat waarschijnlijk helemaal naar boven in de mes zit. En als je in de blokken nog zit, proberen ze er weer te hellen. Waarom nou jongens? Want we hebben nou alleen nog tegen hier op deze voorste twa. Ja, een dramatisch begin vanzelfs voor het Huzumerscootje. Wat zulke mooie papieren hier. Maar ja, dit jaar ik bij het ziel. Het is bloedmateriaal. Het kan stikken. Ja, hoe kan ze ook zelke? Ja, nou ja, dit zijn toch dingen die je heel goed naast had. Misschien is er een correct even wat de volle kracht op kwam. Wat het liep dat er zit altijd een stielpen. Trodde het gaffelbek heen en weer dan de stieltriet omverst zit om op te hijsen. De stieltriet is denk ik mooi harp. Of de harp is gewoon los zitten of brutsen. Dat ze letter wel even jaren en die shit dan helemaal omheen. Ja, ik was mooi maken. En wij hier als Foefke dan om even de kraallijnen erop te zetten. Maar we zullen eerst vanzelfs even hoe dit zich hier verder ontwikkelt. Want er binnen Nijhuzum nog 13 scootjes douane om die Volkert Sleert in te komen. En daar zullen we al de nodige ontwikkelingen. Akkerum, die als die deze slag terugzetten kan, zou die misschien echt een hele mooie slagmeidje kennen vanuit die middenmoordwij, van haar positie zo'n. Je zullen de scootjes verschillende koersen aanlezen. Nou, hier het Huzumerscootje dan eerst maar op de fok. Toch maar wat gong houden. Maar het is mooi dat ze voorop leiden. Ja, want ze hebben hem nou bezield en ze kunnen in ieder geval op het fokje zielden hun rakzielen. Ze zitten in de wedstrijd. Ja. En nou is het even, ze nog even een noodreparatie, zet even een touwer omheen in plak van dat eigen wat op die gaffel zit. En daar maken ze nou even een tijdelijke oplossing voor. En dan zouden ze hun skiën nog wat behind kennen. En nou is het zaak om kalm te blijven. Hè. Ik ben zijn man bovenin. Ze hadden er even een noodverbandje omheen zetten, zodat het niet
Het zal net optimaal wezen, maar met deze wien moet het het horen kennen. Ja, en dan dus een nieuwsgierig begin van deze wedstrijd voor de bemanning van Johannes Meter. Jongen. Ja, we zeggen niet correct dat Drachten hem voorbij zielde, maar verder had nog net volle scootjes jongen die daar voorbij kan binnen. Dus mogelijk kan hij voorlopig die tweede positie wel vasthouden. Hier even een oerzichtskaart en als dat al een keer klopt, dan zul je linksboven in beeld Drachten. Dan Huzum in die op het tweede plak. Traaien, Grauw, Akkerum zit daar, Zuidwesthoeken. Ja, daar zitten een paar scootjes bij elkaar in de buurt. Jereveen. Nog altijd dus de shuttert dat Huzum gewoon mij docht. Ja, ze hebben het op tijd van elkaar kregen. Maar de noodreparatie, ze worden nou wel bedriegen door Grauw. Want Grauw had natuurlijk een gonkje en zij moeten nog op gong komen. Maar de wien is hier, de zorg is naar de Turing hier bij Zuidwesthoek en bij Akkerum. Daar staat net volle wien hier. En ze maken er haast richting op. Heel schraal. Het hele veld gelijk al uit elkaar slaan. Dat Service krijgt betrekken trees ik al. Want de achterste skippen, ja, die moeten gewoon het hele zomaar op lavierje. Terwijl deze al vrij betiet, ja, een bezielde koers aan. Dus gewoon recht op de tonoor kennen. Krijgt Huzum op tijd gang om voor Grauw te blijven. Lang war. Hier in duel. Leidt ik haast van de daar onder randen van het Westerveld. Snitser Pannen. Welke kant mij u draaien? Ja, toch nog maar een keer door de wien. Ja, die maakt rond te aan. Daar is de Jouwer. En kunnen die vrijvaren? Nou, het gaat erom. De stootwiel hing het al op de kop. En hier vallen in de regel net z'n volle protesten uit. Want Sjug zag Snits, ja, je kent het helmhouten dwars efterloeken. Maar er zit gewoon nog geen going skip en geen stuur dus. Wils Jouwer wel een mooi gonkje had. Ja, en welke kant gaat het dan uit met deze wedstrijd? Want als die wien er hier helemaal uitgaat, dreigt het dan misschien toch weer hetzelfde rampscenario als van Vlinier. Ja, ik denk toch dat het heel erg afhankelijk is van de bjemmen waar je correct onder zitten. Want hier zorgen we toch al dat ze een gonkje krijgen en beginnen te zielen, ja, de scootjes. Jereveen bij Akkerum in de buurt. Als nummer 7 en 8 ek van start gang vanuit die sleep. En hier hebben ze echt last van elkaar. Hier nog altijd maar op een zone maar. Ja, dan zorgen we de Jouwer. De Jouwer maar een mooi gonkje. En die komt haast van plak Tretje. Hè. Dat weer de pechvogel van Juster. Koerde tonnen net bezielen en bij daarin achteraan kwam er net meer uit. En die pak je nou toch in één slag een heel soort scootjes, hè? Maar het gaat wel heel starig hier. Ljouwert maakt achter de Snitser Pannendel. Had even een beter vlaagje, zal ik het. En de Lemmer. Daar nog weer achter. Maar ja, als hij hem daar mooi boppenstekken kent, kan hij ook een mooi slagje doen de Volkertsleert in. Ja, en dit is correct even afhankelijk van de afstand tussen Snits en Lemmer. Want als dat dicht erop zit, dan mag Lemmer romte voor de wal roppen. Want hij leidt nog wel een stuurboord, maar hij mat door de wien. En dan kan er Snits verplichten om moest achter te gaan. En dat gebeurt hier. Snits mat draaien, omdat Lemmer gewoon net verder koer, omdat hij de wal weer. Maar ja, Snits had nog heel tijd net een protagong. En manoeuvreert dus heel traag.
Ja. Moeilijke zielerij, zag. Dit is heel moeilijk, maar je wordt foutjes al koor ik voor Joen. Er wordt handje even bij de oor op het skiplijn en even liet streuken. En een bandje ertussen. Je kun je niks aan doen. Deze skippers begrijpen elkaar situatie. Maar Lemmer, ja, dat is nieuwsgierig. Dat is natuurlijk de grutske koprenner van het klassement. En ik net een liets beetje, mooi 2 is te plakken. En die zielt je nou toch, hij loopt er dan wel achter, maar hij loopt wel boppen deze hele clubscootjes. En wat er gebeurt, hij is jong, nog altijd de koprenner. Maar hij kent de hoek in elk geval bezielen. En er zijn nog een paar andere scootjes die dat nog net kennen. Dus hij pakt gelijk vanaf zijn laagste startplak alweer een paar scootjes. Helemaal boppen in beeld is het scootje van Drachten. Maar Jeroen Pietersma die het op die tonnen aanken. Als eerste. Die kwam oer Huzum henne. En die koer in de vrije wien naar voren skarrelje in de Volkertsleert. Die draait hier nou echt als eerste. Die had er nou toch wat wien daar bovenin. Ja, Jeroen Pietersma als eerste om de tonnen in, tonnen A, bakboordronden. En daar zit inderdaad een heel soort wien. En dat is zoveel wijze. Je oren, die kennen de wien die draait helemaal. Huzum akker met er helemaal aan. En ik denk haast, nou ja, dat Drachten hier wel een hele, die had die hele mooie gunstige vlaag aan. Wil deze al hier in die minnen zitten. Hij skift helemaal, zij skift helemaal. Ja, voor Drachten gunstig. Deze hele achtervolgingsgroep wordt het rijdt injagen. Die moeten daar echt cruisen. Ja, dit wie ik al wat de versissing. Dat enorme wieskiftingen wijzen kennen. Ja, daar kun je gewoon neer aan het. Langwarrière, die zielt nou bij deze achterhoede wij. En de snekerpan liep het helemaal stil te lezen. De Lemmer kroept er starig al wat onderuit. En wat zijn de boppen, die krijgt echt een liets beetje gong erin. Nee, Jeroen Pietersma bij het scootje van Drachten, die is al druk dwaande om hier weer naar uw stad te zielen. Wilst al die orenscooters nog omheen matten naar die eerste tonnen. Dan is het mooi te zien want waar de wienbaan zit en waar het helemaal vlak is. En je zult dan het zeggen, het dragsterscootje gewoon net helemaal langs die kant gaan, maar gewoon hoe de randen van die wienbaan heen. Het waar de rimpeltjes in het water zitten om daar te zielen en daar iedere keer dat liets beetje wien te pakken. Ja, de wal keert het schip, zeiden ze dan. Ze matten hier oerstag. En dan opkruisen. En dat geldt ook voor deze beide scootjes. Ze pakken de maximale lengte in dit kruisrak. In de hoop dat de wind misschien wat gunstiger draait dadelijk. Zodat ze een mooie klap omheen maatje kennen. Langwaar hier voor de Lemmer. Daarachter nog de Snitserpannen. Snits joort vanaf positie Alve starten. En hier het middenveld met Jereveen en de hele mannen. De Boppen, de Zuidwesthoeken nog. En Drachten die nou over de ronen van het veld deze kant door maakt. Ja, hij moet de ronen wel houden, want je krijgt natuurlijk oren situaties krijgen. Hij had nu toevallig wel de geek op bakboord, dus hij had ervaring met zo ik wijze kennen op stuurboord. Maar Zuidwesthoeken, de kruisende scootjes ben je verplicht om te draaien voor de scootjes die van de Boppense tonnen langs de wal zielen. Dat zijn echt de lokale wedstrijdbepalingen zoals ze die nemen. Want ja, oors ken je geen kant uit als dragsterscootje. Dus iedereen moet nou op tijd oerstag gaan, door de gaan. En dat zullen we gebeuren om het dragsterscootje nou. Ze lieken wel alle poorten voor hem hier te zetten. Want
Die leidt nou een heel eind voor op de nummer 2. En de nummer 2, die zullen we erachterin. En dat is misschien Le Grauw. Want Huzum, die is het oorzaken. Ja, Douwe Visser van Grauw. Als tredde starten is nou echt Huzum voorbij. Draait nou om de tonnen. Als tweede op dit stuit in de wedstrijd. En dat is gelijk een heel groot gatje, hè, wat Grauw slijn had met Huzum. Dat is ongelooflijk. Want normaal Kreklin zitten ze heel dicht bij elkaar. Maar kregen Akkerum en Huzum die minder slag, die minder poester wien. Als we hier al op poesters praten kennen. Jeroen Pietersma. Zocht dus even achterom. Ja, dan moest een aardig turen om de concurrentie te zien. Maar hij weet ik hoe wispelturig het je wijzen kan. Jenne Woord van zelfs Eck dwaande nog met het kruisrak, maar die mat Grauw weer ontwieken. Over rond een jaar. En is hij op die toestaag? Of besluit Grauw onder hem trot te zullen? Het is zo verschrikkelijk moeilijk inschatten om hij zo'n beetje snelheid. Ja, wat trot win. Ja. En nou ben we wat dichterbij en ik heb gezien dat dat correct op die gaat, maar we gaat het langzaam. Van een moment toen ze om een oerstol of rond een oerstol, want instellen weer er stond er nog een knappe poester. Ja, en daar is net vol van oerbleun. Nee. Nee, en deze draai het ik heel starig. Grauw kan nog een beetje omheen, denk ik. Dan kent alle je weer correct. Maar dan nog is het wachten op de nummers 3 en 4. En dat ben op dit stuit Huzum en Akkerum. Die moeten nog een stukje gaan voordat ze bij die bovenste tonnen komen. Dus het veld is al een heel eind uitenwaslijn. Direct al in het allereerste kruisrak. Ja, want Snits is hier weer achter op een kont. Waar Drachten naast vaart. Ja, die komt van een halfde plakje hoor. Ja, die wil nog wat niet voren, maar komt er net bij. Douwe Visser met Grauw. In de achtervolging op het scootje van Drachten komt de hele vloot in. Het Jereveen derde links in beeld. Jereveen vanaf positie 8 al een beetje naar voren skarrelen. Maar echt nog net bij die tonnen. Maar die had de wien in de fok. Die kabbelt je mooi terug. En als je wat snelheid had, dan kom je jeder van die ene vlaag in de oren. En als je een keer steel lezen, is dat heel moeizaam. Bovenin zeggen we dat en Huzum en Akkerum om de tonnen gaan. Het is Huzum wat binnenste skip leidt. Die gaan dus als nummer 3 en Akkerum daar boppen op het vierde plak ontnota. Maar die neemt echt een beetje de wien uit het tuig van Huzum, hè? Nota had Huzum nog wel vrije wien, want de should de fok nog vol staan. En daar gaat achter Akkerum de Zuidwest ook om de tonnen. Hier wordt al even wat dingen met de vakkenblokken. Want dat zou samen kennen dat ze ervoor kiezen om een lichter blokje erin te hangen. Ja, je kent, ik weet net hoezeer, ze hebben natuurlijk voorschriften voor wat voor soort blokken. Je kent wat lichtere blokken, maar je kan hem ook even een keer uitskeren. Er zitten verschillende schieven in die blokken. Nou, dan hel je hem oor wat minder schieven in en dan ben je wat directer. Dan kun je wat meer het gevoel op die fok krijgen. Er hingt wat minder gewicht in. En dat is vooral, maar lichtwaar is dat heel belangrijk.
Huzum op draaien, Akrum op fjouwer. De Zuidwesthoeken komt daar achterom. En dan had Huzum toch echt de skeer behoorlijk beperkt hier. Want jongen, het leek er echt heel nog even net op dat ze nog verder zielen konden. Maar ja, ze lezen dan nou wel op een derde plakje. Maar dat hier ik nog volle slimmer ken. Ja, de Frederik. Doos juist het beter als mij. Nou ja, als ze deze koers nemen, dat betekent dat Gerard Pietersma hier de Sonnemar weer opgeeft. En dat betekent ook, en dat is heel spietig van de mensen die nou op de Prinsenhof op het terras zitten, dat de scootjes net terug de oelekrieten gaan, ook net terug het Sietsdiep, maar de Sonnemar weer op. Dus dat rondje om het eiland wordt er uithellen terug de organisatie. Ze gaan eerst de klap op oer de Sonnemar richting de Lange Sleet. En dan zal daar een tunnel liggen die ze weer rondematten om weer waarom. Nee, dit gedeelte van de wedstrijd weer om te zien. Ja, dat is voor de mensen die daar klaar zitten bijzonder sneu. Maar de organisatie zal daar goede redenen voor hebben. Ja, dit is natuurlijk, we gingen zich al helemaal lekker maken natuurlijk. En nou gaat het al hier net terug. Maar ik denk dat het de windkracht dat bepalend is. En ze moeten daar terug de oelekrieten nog meer tussen de BM'kes terug. En dan kunnen ze wel eens heel dal stil komen te lezen. En dan is de wedstrijd er helemaal uit. Ik denk dat dat de reden is dat de wedstrijdcommissie hier in Jennewoord besloten had om net door de oelekrieten te zielen. Ja, de Sonnemar is hier het grootste wateroppervlak. Daar is de grootste kans op de vlagen. En dus ook op een goed einde van de wedstrijd. Nou, daar wordt al een tonne verhellen. Dat recht had de wedstrijdcommissie voor zelfs om alle minuut die baan aan te passen. Dat gebeurt nooit zomaar. Daar worden de skippers ook al een keer op onroepen. Ja, En de route wordt onpas dus. En ik ga ervan uit dat dit een lange sleet is. Dus hij wordt, ze krijgt ik starten binnen. Dus daar zit het publiek ik al hier nog. En die wordt verderop in de lange sleet gebracht. Dus ja, dit publiek had dan wel weer mazzel. Hij kan daar nog een hele eind. En dat is richting het Prinses Margriet kanaal uitgebracht worden. En ja, dat is even een verhoring van de baan. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 2, en nummer 1 is Drachten. En Grauw is al oprond tot 350 meter. Nou, dat is haast de lengte van de sleep bij elkaar. Ja. Daar wordt de tonnendel planten. Dat is een heel eind in de lange sleet. En dan krijgen we hier straks echt een mooi wedstrijdgedeelte. Hier binnen strakjes de scootjes echt vanuit de wal. Wij lutsen. En je meisje dus aan weer heen en zielen. Nou, het is een snel wetterke, dus het is nog net zo makkelijk om hier goed in en uit te komen. Nee, en als dan ik nog scootjes in komt, dan wordt het nog even een... maar de scootjes, de skippers houden hier goed rekken met elkaar. Hè? Even een voorlopige tussenstand. Nee, die eerste tonnen, Safir als ze er omheen binnen. Drachten zeggen we als nummer 1 passeren. Daarachter Grauw, 3 Huzum, 4 Akrum, 5 de Zuidwesthoeken, 6 Jennewoord, 7 Jereveen, 8 de hele Moanne, 9 de Jouwer, 10 Ljouwert, 11 Waardsein, 12 Langwar, 13 de Lemmer en helemaal op het laatste plak ontnota de Snitserpannen. Er komt zo nog een aardige nijs binnen. Hè? Wij fanatieke twitteraars die leuke wist u datjes zo nog dan opsturen. En wat krijgt er nou binnen, Elke? Ja, dat is van Dick Buitenhuis. Die meldt u even. Wist u dat Scootje Drachten als enige sinds 1970 nog nooit woon had bij Jennewoord? Sinds 1970.
Nou ja, we gaan er maar vanuit dat deze man het helemaal goed zijn dossiers bijbrengen dit Nijs. Dus zo'n nieuwtje zondag had het dragste scootje hier nog nooit woon. We binnen natuurlijk nog maar krijg begonnen, maar hij loopt al 300 meter voor op het grauwste scootje. Nou, en wij krijgen stiepen van net Samarin, want deze man die had hier jaren omzield. Die had er echt jaren moeten in om hier een beetje dit wedstrijdwetter onder een knibbel te krijgen. Douwe Visser, de komst krijgt van het wetter. Oh, dus juist nou de beelden hier. Hoe is de ontwikkeling hier in de wedstrijd? Want ja, wat doet de win op dit moment? Wat de wien, ja, hij neigt nog stadig gewoon een beetje verder naar het zuidwesten daar. En dat zou natuurlijk wel heel mooi wezen. Want ik heb straks de rust natuurlijk niet het kleine stukje. Maar goed, dat stiet er nog net helemaal, dus het is even aanwassen. Maar hij komt die kant uit en er komt wat meer wien. Dus het gaat daar gewoon in die zin de goede kant uit. Nou, dan staat er weer verrassend natuurlijk toch het ongemakje van Husum. Maar dat lossen ze trouwens bijzonder vaardig en snel op. Ja. Dus dat kan ik gewoon mooi doen, dus dat is prima. Nou, we zeggen correct dat de commissie besloten had dat Ole Krute eruit leidt. Dat ze net voor de Prinsenhof delginnen. Zie je diep, laten we dus lezen. En in de Volkert Sleert is die tonnen verlijn. En dan hebben we dus een beetje een andere route als we van de morgen eerst dachten hier. Maar zat het nou lieket, had Drachten een gouden slagjeslijn, hè? Ja, als je die het eigenlijk garen spint bij het feit dat Husum er tussenuit voelt min of meer. Hè? Dus de koer die heel makkelijk die voorsprong vergrutst. Dus ja, die zitten nou min of meer in een zetel. Maar ja, goed, nogmaals. Als het even een schofje niks is, dan Noor die krijgt al wat. Dan is best een sabber bij hem natuurlijk. Maar goed, dit hebben ze maar. En je kan ze er in ieder geval wat tegenvalletjes maar repareren. Ja, want het zinvaller met wien of het materiaalpecht kennen al hier. We zien nou ook even dat van de 350 meter wat erachter ze krijgt voorsprong hier op Grauw. Is Grauw nog even omroen, of inroen, naar een 200 meter. Dus ja, het is natuurlijk Wossa dat daarachter nou het vader Wienserak had. En dan ga je altijd wat minder hut. Dat trage gedeelte, dat krijgt Grauw straks nog. Ja. Maar daar wordt bleef opletten, hè. Ja, het is, ik zeg krijg Grauw in een vorige shot nog in de Volkersleert. En die hier een mooi twerken erin. En dan zitten hun in een stilgebied op Sanemaar. Ja, als dat nou net oorsom is, ja, dan komt Grauw heel goed dichterbij natuurlijk. Maar is het oorsom, ja, dan rennen hun straks even. Dat is maar krijg hoe valt dat? Kerst met dit soort vlagerige wien en weinig, ja, eigenlijk weinig wien. Hè? Op even wettersoes nog wel redelijk wat druk hebben, maar je is toch een heleboel BM'en op elkaar. Dus die wien die komt heel vlagerig erheen, soms even niks. Dat er wat in paard zit, soms krijgt hij even best wat aardig wien. Ja, hoe komt dat er precies erheen? Dat weet je nooit precies van tevoren. Ja, we zien Erik dat de wien eens minder werk doet dan de bemanning. Want de krachten van de skippers die drukken de giek al uit om op zijn plak te houden. En nou de wien het genoeg is, dat de wien dat vanzelf wil. En dat zie ik. Nou zien we toch dat Drachten, ja, die pakt hem nou even op. En die is al bij de B-boei is dit. Hè? Want dit is de C-boei. De B hebben ze eruit hellen. Ja. Maar Grauw zit er al aardig dichtbij. Ja, die is maar dat sugje wat Drachten nou krijgt pas. Dat is Grauw die hele Sanemaar scharrelen. Ja. Dus die had het als het ware meegenomen naar Drachten. Dus ja, dan is Drachten is wel blij dat er het heeft. Maar hij krijgt de skip maar ik veel op zijn kant erbij. Dus ja, dat is niet echt leuk voor Drachten. Maar goed, dat is het nadeel van het feit dat je voorlezen in voor de winst raakt. Want de wind die komt altijd van achter. En al een gijp zelfs bij Grauw. Dan zien we ik even hoe de wien toch verloren is. Het is totaal ooromstel. Of totaal oren, maar er wordt, de ene had hem zuideerst hoorn, de oren had hem zuidhoorn en de oren krijgt hem nou zuidwest. Dus ja. Ja, hij zoekt in de ring van het Duits steeds verder naar het zuidwesten gaan. Dus ik denk dat dat nou zo'n beetje een gebeuren is in Horten en Stoten. Ja, dan is maar krijg hoe krijg je het. Hè? Dus Drachten krijgt er nou in één keer weer voor de kop. Ja.
Dat komt van die BM'en die er op de kant staan aan die linkerkant. Hè, van het beeld wat we nou sjuggen. Als je op de linkerkant, de bakboordskant vanuit de skipperstaal. Er staan een heleboel BM'en. Ja, welke BM vangt welke vlaag op. En daar krijg je erachter nou een verrassende chefvaller terug. En Grauw had hem nog niet. Die had nog steeds druk. Want het is, de voorsprong is 1 ronde tot 100 meter nog maar. Van de 350 meter van Drachten is haast niet meer oer. Nee. Nou wordt het voor Drachten toch wel de hele tijd verdedigen. En voor de scoort mensen ontzettend opletten dat ze elk vlaagje wat ze wil krijgen maximaal benutten. En dit is vol een moeilijke ervaring voor die scoorteman en ik om het spel op gang te houden. Dus op een maar heeft mij vrije wien. Hoe sterker dat dan ik maar is of hoe zwak, maar wel op een vrije manier roerwaaien komt. Je vast steeds van de leiden in het stukje waar we wien is. Dat is voor die scoortemeisjes is dat die benjoen, ondanks dat het mooi waar is, die benjoen alle keer helemaal kapot. Elke pin in de hollen en pin in de nekken van de boven staan. Drachten nog wel weer als eerste om die tonnen. Die had in elk geval daar bij die draai nog geen last van orenscootjes. En die hoopt het nou om zo gauw mogelijk een vlaag weer op te pikken om toch wat voor te blijven op Grauw. En hier binnen de noemers Treien en Fjouwer Ekkel, Huzum en Akrum. Die horen elkaar aardig in het eeg. Ja, die maatje had dezelfde show van als Juster toen we ze onafscheidelijk werden Ja. met die twee witte scootjes. En wij toen skip had net zien konden, maar wanneer die Bob nooit zeil teken, waar we dan weer voorop loopt. Maar met sjuggers even ongrauw. Hoe volle snelheid hij in het skip had. En dus ik heel makkelijk sturen kennen. Dan. Ja, en dit is voor die draai is dat essentieel. Hè? Want dan lijst hoe de naaie bogen werd en dan staat er in draait. Draait direct ik al in volle hegere snelheid kan we beginnen. Hij had nou zelfs in de draai had er een beetje op Drachten won. Maar die ging maar volle met de snelheid naar die tonneta. En dan duurt die draai ik heel lang. Grauw die pikt hem direct op. Ze wil het very vaak vol staan. En dat komt ik wel omdat er wien is. Maar ik omdat het schip al een redelijke hege snelheid heeft. Ja, en dit is nou een beetje les van elkaar, denk ik. Ja, dit is een gezellige familie onder ons. Ja, ja dit is leuk inderdaad dat we juist direct zagen. En dat jou toen dat ze echt om elkaar weer binnen. Pieter Meter en Johannes Meter. Ja, die moeten together echt naar die tonneta. Voor het publiek deel wat er massaal zit daar in die rijkragen. Ja, die zitten letterlijk en figuurlijk hier op eerste rang. Ja, en dan is het toch Akrum die Huzum voorbij gong is. Hè. Dat hebben we nog even net constateerd. Maar bij de eerste tondraaiing wie Huzum nog voor Akrum. Dus het is dit keer Akrum die voor een plakje pakt had. En deze scootjes die ben al een keer nog op de zone maar. En die matten nog een heel eind om eerst maar eens in die lange sleer te komen. En daar komen straks Drachten en Grauw alweer uit. Ja, en de koers kreeg mooi Shanny in dat vorige shot. Dat alles wat heeg bij die wal ziet, dat het een stuk minder wien hier zit. Die jongens die leger zitten. He, maar ja, dat ben keuzes, want die legere koers, dat is ik meer meters. Dus dan moest daar ik wel die win krijgen, want dan is het 2 keer verlenen. En de boppers dan hier gekozen voor de kostenroute, weliswaar met iets minder win. Dus ja, dat is altijd nieuwsgierig. Hoe komt dat weer uit op het lijst als hij in de volksleer binnen? Daar is Drachten al. Die vaart de lange sleer alweer uit. En Grauw leidt Heger. Ja. Maar die maakt wel even om dat steigerke heen, hè? Ja, die is die traditioneel uit die in het paard. Dat is een mooi steigerke altijd, ja. Die man die had een eigen stijger. Ja, die wordt net die wordt om of 4 weer vervangen. Ja. Komt elke keer met een ijsteking. Ja, ja Drachten die zeggen ze kregen zo'n maar opkomen en die ziet vrij leeg in mijn betingst. Ja. Maar het is te zien voor het publiek. Ik bedoel, ze kennen haast hun idool even een haai aan. Om High five. even een handtekening vragen. Samen mooi dicht komen ze hier bij Del. Schitterende beelden. En die dingen, die discussies, die ben ik als jachtens hè, in de Wurg. Dat is Ja. prachtig om te zien. Pieter Meter is al dwaande met de draai. Hier zit ik Johannes Meter in de draai. Achterop Bijn Kramer, de adviseur. En ja, die zal Joert nog wel even een beetje met elkaar bordje. En daar wel hij komt hier maar wat meer gang om die tonnen heen. Wat kerst er weer? Hoe volle is het weer hier in de onval op een oor? Want dat ken ik zo weer als te volle risico's neemt dat oren weer, daar weer van profiteren.
Ja, dat is hem. Hè. Dus als het een heel bezield speeltje is, hè, van begin tot eind, ja, dan is het enige best wat winnen kan. Als een oor een fout maakt, of door denkt dat er een fout maakt bij een boei. Ja, hap je daarop of hap je er niet op. Hè. Als die man de fout herstellen kan, ja, dan heb je 14 punten. Door de broek. Onder de broek, sorry, goed, hoe je wat even vinden. En ja, maar bij wel die weinige kansen die ze krijgt. Want als ze nou drachten het in één keer uitzielen kan, ja, dan is eigenlijk haast alles bezield. Dus dan moest op die fouten wassen. En ja, hoe ga je daarmee om? En ik keek zoals Huzum, dat krijgt die erboven prikt. Ja, ken die ik weer krijg wat te heeg omheen jaaien. Ja. Als je gauw het Huzum een vlaagje krijgt en Akkerum gaat verdediging, die gaat dan ik echt omheen. Ja, dan valt als Huzum zijn er toch wel stil. Het is haast geen dwang om er dan voorbij te komen. En hoe vier, stel Huzum gaat nou wat harder, die stekt de opstekkers even maar aan de boppenkant. Hoe vier mooi Akkerum loeven? Akkerum maar na het startschot lopen tot opperwien. Oké, Ja. dus hij maakt hem, ik haast in de wal. Ja. Nee, niet in de wal. Haast. Dat is Haast. goed, ja. Dat is goed, ja. Hij maakt hem haast in de wal, ja. Ja. Die wal is in dit geval een doorlopende hindernis. Dus die is geldig voor beide partijen. Dus die romt hem met Akkerum altijd ja aan. Maar de Huzum mooi, dus wel. Ja, maar dat ook Mooi niet. de devil tussen steken. Ja. Hij Wat maakt gebeurt alleen hier bij Drachten, jongens? Krijgt hij hem nou helemaal verkeerd voor de kop? grauw en drachten beide. Ja. Ze hebben beide, krijgen ze hem niet meer in. Ja. Drachten met een heel aanval in, want die is hier toch weer een licht beetje bij Grauw-Wijd. Zielt. En grauw had ik nog een beetje les van het lauwe scootje hand. Wat uitschieten erin. Ja, want nou maar Drachten je wil meer vallen, maar hij houdt wel gong. Ja. Ja. En Grauw loopt even heel stil. En die maakt er echt nog toch een heel soort smarge wien van al die horen scootjes in. Hè. Ja. En grauw had ik wat heen hoor, want dan had er minder lang les van Drachten. Zeg maar. Want hij accepteert even dat er wat minder gang heeft, zodat dat er straks weer een beetje in de lijn van Drachten komt. Dan pakt er hem dan weer wat frisser op. Maar ja, werd het al liek dat Drachten in een zetel haast nooit de overwinning gebracht waar. Zie je toch in deze auto dat er ja, van alles mogelijk is. Ja, de wien had nou weer jocht op een kop. Ja. Voor hem gunstig, want hij zit al aan de hege kant. Ja. En hij is hard bij de wal, dus hij kan deze mooi hierop draaien. Dat is helemaal geen verlies. In één keer de hoek om. Ja, hij gaat haast zonder draaien door de wien bij wijze van spreken. Ja. De wien is hier direct aan de andere kant van de vak. En dan kist ik zien. Ja. Wilst er nog een heel groot pad van de vloot nog die lange sleet iemand, hebben we dus nou al een hele grote tekening in de strijd. Zowel voorin als achterin. Daar komt de Snekerpan aan. Dat doet een beetje zeer, denk ik, ja, Douwe. Ja, jongen, ja. Dit ben plakken waar we krijgen zijn. Soms het wint, soms niet. Ik weet niet hoe ze de start waar komen binnen. Dat eerste stuk op Sanemar heb ik net jongen. Maar als dat een beetje ongelukkig valt, dan ben je direct bekend van de rekening. Hè? Drachten, de nummer 1. Passeert hier de Snekerpan, de nummer 14 op dit stuit. Ze zullen Steve Binwadel, maar de ene is op de hinderreis en oor op de weeromreis. En daar zit al een paar 100 meter tussen. Ja, honderden meters mag ik eigenlijk zeggen. En ik ben benieuwd hoe goed het God is met Grauw. Daar zijn de Grauwsters. Oh, de Grauwsters die gaan net zo volle gong. Ja. Het is Drachten die de vrije wien had. En die wien is eigenlijk heel verschillend. Zeg maar, Drachten had hem al op gong, luidt volle heger. En ken ik mooi zien om snits en onlangwaar. Dat die wien ik wel wat van alle kanten komt. Hè. De Douwe, de ene had hem op bakboord of stuurboord. Ja, het is echt. We krijgen bij die stroken lezen. Zo zit je weer met Grauw dan net. Dus juist nou Drachten fut zielen en Grauw laat minder meer stil. Nou, datzelfde is juist bij de snits. Er komt nou het zeil pas vol te staan. Dat is toen de hele tijd leeg. En dan zag ik zien dat Grauw op dit moment ik een gangje begint te krijgen, want die zit op hetzelfde plak. Het zijn echt die strookjes, die door de marsjes, die donkere stikjes. Ja, hoe val je erin? Ben die er wel als je bij een wal bent en je moet er draaien, of ben ze er niet? Ja, dat kan je niet uitdwingen. Dat de factor geluk is op zulke dagen ontzettend groot. Ja, en dan ben ik onze volle orenskoetjes, weet je, rekening mee houden, Madden, want die ga ik gaan jochten. Ja, nou, en soms denk je, nou, ik ga maar terug de wien, want daar lijkt het een vlaagje te komen. Ja, dan laat er in je voor en dan moet je daar soms voorrang op verlenen. Ja, dat is lastig. Maar dat is ook wel weer het mooie van deze wedstrijd. De hele mannen met Klaas Westerdijk. Concentratie op het achterdek. Ja, dan moet even goed observeerd worden. Werd de mogelijke gotten liggen.
wat de gunstige plak is om in te doeken. Maar de gong is er hier wel aardig uit. Ja, de hele man die is aardig oorzakken hier. Want die is starten op een 5e plakje. En die laat nou op een 11e plak. Want laten we dat ik even de hele tijd in de gaten houden op welk plakje ze starten binnen. Ja, dan is juist weer Huzum en Akeren die voeren. Je krijgt maar een mooi gangje langs. Grauwik en deze mensen liggen weer helemaal stil op hetzelfde plak. En dat is zo'n verschil. Snis die krijgt dan ook een surgje in, die juist nog ook omheen snijden. En die zaal zit mooi vol. En daarvoor zit Lemmer, die had datzelfde surgje nog niet. Dan laat het zaal als een gediend, ze hingen dat door een gaffel. En dan schielt Snis erheen. En dan krijgt Lemmer het dik wel. Dan is het voor Lemmer te hopen dat ze het krek op tijd krijgen, dat ze Snis naar voren blijven kennen. Maar de Huzemers hebben ook een gonkje. En die volg je. Die had het roer al dwars achter. Ja. Die wil uit de rijden blijven. Ja. En dat slaagt het echt mooi. Ze ziet je echt de grenzen op, hè? Maximaal trossielen. Ja, het is echt, je moet het 4 genoeg, maar je moet ook weer net de 4, want gisteren dicht. Nou, dan komt ze er dicht bij die bemmen. Dan best wel verder zielt hij zijn slag wel wat langer maatje kennen, maar leidt hij geen wien. Akkerem die vaart nou dadelijk in het vlaagje, dus daarom ben ze direct draait, want ze hier nog wel verder kennen, maar die wal is dan heel even. Maar ze ben bewust draait om niet uit het wienveld waar te komen, zodat Huzum dat wientje wel krijgt en hun er stil is en blijven. Dat zijn elke van die afwegingen die was constant maatje, want die wienveldjes die verhoor ik constant van plak. En als daar een beetje mee omging kerst omdat ze rond heeft, ja, dan is dat wel leuk. Maar als er net mee omging kerst omdat iedereen bij die zit, ja, dan heeft er niks aan. En als ze draait te let incest, dat is direct net zo bij de kant, hè? Nee. Ja, Drachten. Joris, die had hem lekker. Ja. En Die kan nou, als het zo blijft, in een streep naar de tonneta. Die hoed haast net eens te kruisen. Die Nee. kan die hele hoeken hier in één keer zelf nog een slagje maatje maken, denk ik. Maar als je nou boegt er weer een lietsbietje, ja, maar Dit hier de eerste route, hè? Oké. Dat heb ik net jongen, maar maar dit ben wel. En zo de achtervolgers, die moesten toen in alle keer beginnen te kruisen. Ja, want die kregen hem op een kop verkeerd toen. Ja. En nou is het even spannend om te zien dat het hoekje Helly ken. Dat die wien even wat gunstig is. Of dat hij toch krijgt daar nog. Want daar laat de wien ik hè, daarachter. Ja, hij moet hem dat ruwen door te krijgen. Maar het probleem is dat er zit helemaal geen wetter. Dus dat hij moet hem wel krijgen. Maar de zweten gaan nou omheen aan de rechterkant van het schip, aan de stuurboordskant. Dat kan je niet zien, maar dat gebeurt nou al. En dat die wien er dan te dwars in komt, straks dat er in de wien, dan zet er hem zijn in de wal. Tje, daar is het al. De vakvolle Ja, lijn. bliksem. De regie besluit even, nu zit de spanning te hel in, maar hier is het spannend. Maar dan jongens. Ja, Ja, hij krijgt het mooi hij op krijgt hem tijd. weer. Ja, hij krijgt hem mooi op tijd. Sure, en we sure die band erachter in het wetter, die stingen er gewoon, hè? Ja, en die vlaag op die raceboard die ziet er dwars op, dus hij Ja. krijgt hem super mooi. Oké. Ja, maar je echt weer gaat. Ja. Nou, Jeroen Pietersma voorlopig hier spekkeper op Jennewoord. Want het gotje liek het wat groter te worden naar Grauta. Nou ja, Lieket, wij hellen hier even de track and trace erbij van Nou, we kennen Team het zien. Steven van der Bles. Ja, we kennen het zelf, ik ken. Want- Maar Zoekplaatje. wie Waar het, is Grauw? wie het Godse krijgt nog maar 20 meter op een stuit tussen Grauw en Drachten. En daarvoor 350. Het is nou haast 350. Nou, dan kan je zien hoe snel dat verhoor kan. Ja, dat is het mooie van deze wedstrijd. Hè? Dat de bekijk in welk ritme valt. Dat is dan straks, nou als qua nummers, een flink aantal uit elkaar lijst. Bij het finishen. Dus, en een Grauw zo heel dicht op zit, omdat het ritme, ik zou straks beleven, dan in de volgende route is het ritme waarschijnlijk andersom. Dan gaat Grauw weer op de achterwind. Nou, in welk ritme ga je naar de finish daar straks? Ja. Dat kan heel bepalend worden. Maar wat Grauw eerst mooi hier, en dat hier je Drachten nou mooi. Ja, nou is maar de vraag, en Drachten hier mazzel in die zin dat ze bij de start geen lijst in van Huzum, dat ze de krek weer heen komen. Dat kon ze die chinvaller hebben, kon Grauwe krek net bijkomen. Ja, en dan krijg je dit ook weer eens. En ooit is maar elkaar in duel. Ja, en dan was maar oud als je goed erin zal. Maar nou weer de krek voorblijft. Dat wie gewoon een gelukje. En dan komt dit voordeeltje, komt ik eens een keer, als je daar dan goed mee omgaan, ja, dan krijg je dat gat ik weer op niveau. Even van de meiskruwers dus. De tussengestaan op dit stuit. Drachten
Vrij voor op 1. Daarachter Grauw. 3 Akrum. 4 Huzum. 5 Jennewaard. Plakje op schoot. Zuidwesthoeken op 6. Zo'n Ljouwert. 8 de Jouwer. 9 Jereveen. 10 de hele mannen. Alve Waard zijn. 12 de Lemmer. 13 Snits. En op positie 14 Langwar. Want ja, deze scootjes, daar gaat Jereveen om een tonnen, wel als eerste. Maar deze die zitten wel heel dicht op elkaar. En daar heb je eigenlijk altijd last van. Hè? Ja, dit giet voor iedereen giet het ontzettend vertragen. Hè? Dus dat alles wat je naar voren zit, dat heeft je voordeel van deze situatie. Want je hing je om elkaar, je maakt je de bocht eerst te groot. Omdat je elkaar uit, je val je toch meer stil als dat strikt noodzakelijk is in zijn draai. Dus een beetje volle meer op gang komen. Alles wat je voor zit, heeft je voordeel van. Maar ja, het is niet door. Je kent de ruimte is binnen het grote, dus ze lossen het machinaal en zat de heel netjes op. En dan Ken Lemmer er nou bij tussen. Dat is een leadsgatje. Ja, dat is heel Het is moeilijk te zien bij. Je helemaal rugs in beeld. Maar het lijkt dat het al je goed gaat. En dan lezen ze toch wat boord aan boord. En dan Koen Lemmer daar wil eens een keer het voordeel van haar. Maar ja, ze moeten nou ik hoe stag, hè, want die oren ben bij de wal. Dus iedereen moet hoe stag. Ja. Daar zit ze al met de bomen in de wal. Ja. Lauwert die zit er. Je kent te vier draait. Je kent het achterskip niet meer kwijt eruit, dat raakt naar de wal. Dus valt er eigenlijk weer over de achterkant vol waar de krek wij draaien hoor. En de Zuidwesthoek is daar hingebleun. Want de Jouwer die zit nou dicht bij Jennewaard. En Jennewaard leiding krijgt 5e. En de Zuidwesthoek is 6e. Dus daar binnen al de nodige wisselingen west. Ja. Rinus de Jong van de Jouwer die komt hier op dit stuit dus vrij gunstig uit. Rinus die draait nou maar Jennewaard maar. Die wordt straks het bopperste schip. Dus als ik een lok heb dan helder het hoekje ik. En Jennewaard heeft het wat regen. Die gaat het misschien niet helden. Maar die krijgt het wat regen om het hoekje te helden. Die zit aan het stijgerken hè? Ja. Maar mocht hij net het stijgerke helly en de Jouwer is net vrij voor, dan moet Jouwer, ik al kende het stijgerke berinnen, alsnog oestag om Jennewaard rond te gaan. Ja. Maar ze kennen beide, denk ik, het net bezilier. Lang net. Het trodde wingen maar zo weinig, zo'n beetje snelheid, maakt het toch dat ik wel een heel lang trofvalst. Ja. Zoals daar is de Lemmer ook al. Ja. Die zielt ik echt wel naar voren. Ja, die had ik uit te pakken, dit kampioenschap. Die ben die kampioensvorm. Ik wil hem net zenuwachtig maken, maar... Die neef die zei van de morgen bij de routebespreking al Albert 1/8. Ja. Uit de gek, maar ja, zoveel punten had er wel een nood aan. Ja, dat is vrij uniek. Beter ken het. Nee, dat is heel mooi. En dat jouwt een beetje rond, hè? Die gedachte, als je wordt nou een heel slecht waarkomen zongen, dan ben je daar niet direct maar uitschakelen voor het kampioenschap. En nou even Sjen, is het Jereveen, Matti draaien omdat Lemmer draait? Nee, het Veen dat kent de voordeel. Dus die hoeft geen rond te Tiano Lemmer. Dus het Veen die maakt het hier een mooi slagje. Hè? Die kan ik nog wat trots zetten. Die kan heger op als ze krijgt Jouwer en waar zie je het als ze krijgt bij? Hier we nou weer. De Zuidwesthoek, Jennewaard. Jennewaard zit erbij. Ze kan nog steeds heger. Maar ze zien hoe leeg Jouwer is stuur en hoe heeg het Veen. Die komt er nou heel dicht bij die man in de buurt. Ja, en dan, dat ben nou krijg van die denkjes. Dat kan je niet uitdwingen. Dat valt je in de score of dat valt je niet in de score. Als de verschillende koersen van die Zuidwesthoek en Jennewaard ten opzichte van Heerenveen. Jereveen zit wel onder ronen van het wedstrijdwetter daar. Geroepen de bedel. Maar hij kan gewoon een slag minder maatje als die oren. Heger bij Hegel is in de schip. Ja, dat is, Nou, dat, krijg je de oren wel. Ja, zullen even het postalletje krijgt. Nou, had er een knikje daar, zat de Sjen. Dan kennen we weer een beetje deel. Ja, maar als dit wat te voller riskeert en die lijst helemaal stil, dan komt er gewoon natuurlijk wel waaien. Nee, hij moet nou wel, hij heeft zijn kont draait ik voort, hè? Ja, hij met die kont net in de wal komen bij de draai, want dan is het de bok. Dan gaat het er helemaal een latte plaat in de wal. En dan krijg je ook nog wat lijst van jou. Ja. Dus het komt alle keer weer binnen, maar hier. Hij moet nou Sjen dat hij draaien kan. Net even benijd hoe Jereveen daar uit deze situatie waar komt. Had er nog een afgang moest achtergaan. Want dat zoekt nou met Wan. Nou ja, hij kan haast die slagmeisjes hoe niet zitten. Het is in ieder geval eerst de Jouwer.
Die gaat toestag. Maar ze lezen al een tientje rug in de wien, hè? Ja. Zo is het met nog hartstikke keer gebeuren, want dat is wel gevaarlijk. De gong gaat eruit. En hij is bij de wal, dus hij meer ruimte voor de wal vregen. Dus Drachten is alweer om de tonnen heen. En Grauw is nog onderwijs naar die bobberste tonnen. Jeroen Pietersma weer riant op kop. En Douwe Visser van Grauw. Ek heel roem op het tweede plak voorlopig. En daar pas zorgen we het scootje van Akkerem. ja, dus dat Drachten zo gauw mogelijk naar de midden van het vaarweg te zakken om die strook en wien op te pakken. Die niet aan de heger wal is onder die bemmen. Het kent het wel omdat de schepen die van deze kant uit komen, ik al vrij leger invaren om dezelfde reden. Ze moeten officieel bij de wal bloeien, Drachten, hè, bij de linkerwal voor u thuis standpunt bekeken. Maar als ze rond de kraaien om te zakken van de schepen die van deze kant uit komen, dan gaan ze dat uiteraard wel. Want er leidt iets meer wien. Want dat binnen regels echt hier op het Jennewaard specifiek. Ja. Als je van de bopperste tonnen waar komt, mast hartvaring op orenskip, maar mast wel stief de stuurboordswal houden in dit geval. Hè? Ja, precies. Heel als ze samen met tonnen komen, hè, links om de tonnen, Ja. dan moet ze die boppenwal met ze beet houden. Gaan ze oors om de wal, om de tonnen bedoel ik, rugzam, dan moet ze de benedenwal houden. Ja. De Lemmer, die had de gong daar aardig erin. Het Jereveen komt weer een beetje op gong. Moest schrijpje vanzelfs. En je gaat Jenne wat al. Gerhard Pietersma op zijn thuiswetter. Alleen maar lijkt het inderdaad een mooi slagje maken te hebben. Ja. Want ik had net helemaal in beeld hoe het totaal zit. Maar Nee, ze binnen- Lemmer lag achter op het vingen. En Ik ben al Vingen net zonder plak, daar scharrelen voorlopig. Zo. die had toch, het vingen had er toch Ja. te lang aan het griem west. Ja, En daar de Achterdel. en daar profiteert Albert van. Ja, die is al op schoot van, 14 en zo. alsjeblieft. Ja. En dat zijn leuke klappers. Dat ben mooi geloof. Dan hoeft het niet beslist jouw trekker te worden, Joert. Nee. Maar Nou ja, hij zielt al jaren alleen nog maar in het linkerrichtje, hè? Ja. En dat is ook een kunst. Dat is, ja, zeker. Dan kom je een heel eind. Dan ben je altijd kandidaat en dan kan ik eens een keer goed vallen hier. Hè? Ja. Maar goed, dat is nog een heel even uit. wat als ze deze 3 dagen gewoon had houden, dan hoe bepalend is dat als je uit deze auto zwaar komt, maar je al een behoorlijke voorsprong voor die kampioenschap. Nou, dat is ontzettend bepalend voor de flow in de groep. Hè? Het mentale stukje. Heeft je mij een enorme boost kregen. En dan krijgen ze op het scootje van Lemmer. Nou, stel dat ze Joert Zonderbloem en 2 eentjes. En dat is bij Huizen maar precies hetzelfde. Ik bedoel, dan heeft gewoon een voorsprongje. Ik mentaal. Hè? Niet alleen in punt, maar ik mentaal. Is het een paar keer mislukt om wat vrede. Ik maar soms krijg je er zelf helemaal niks aan van. Dan is het gewoon ontzettend moeilijk om de 3 weer op te pakken. En Simmeke te zeggen, we hellen er alles uit wat erin zit. Dat zie je nou wel eens. Maar of dat dan echt binnenkomt, hè, dat weet je nooit. Maar nou daalt het vanzelf in. Jongens, we zijn goed bezig en we hebben kans. En is het ik een beetje van, nou ja, het stikje wat we zelfs net ingehouden hadden, want dat is op dit wetter toch meer dan op Iepenwetter. Ja. Dat gaan we goed trots doen. Ja. Hè? Nee, die pechjes die samen gratis krijgen kennen, die hebben we net hand blijkbaar. Want we Precies. staan er goed voor. En iedere sportman en sportploeg weet dat soms, als de omstandigheden die je niet in de hand hebben, goed voor je vallen zijn hier. Nou, dan maken ze een hele grote kans om de prijs op in ieder geval bij de eerste te wijzen. En vallen die denk je alle gekregen verkeerd om. Dan kan je nog zo goed getraind hebben, nog zo snel wezen, maar dan ben je kansloos. Daar hangt een reden protestvlag. Hè? Ja, dat is bij Zuidwest ook. Ja. Dus dat is een situatie die wij net in beeld hebben. Maar daar is toch wat bad. Daar, en dat zal alles te krijgen aan met die draai waarschijnlijk. Waar ik misschien Ljouwert in de wal rekken met de vaarboom. En waar alles in moet doen. Ja, daar is iets wat wij net jongen hebben, maar er is verst iets gebeurd. Ja. Ja. Jereveen hier in duel met de hele mannen. Achter de Lemmer, echt in de middenmoord. De Lemmer heel krees opklom. Van 14 naar zo'n. Jereveen zit op het 8e plakje. De hele mannen opnieuw op dit stuit. Ja, daar is nog wel wat mogelijk. Maar hier zorgen we de J van de Jouwer, Rinus de Jong. Laten we net vergeten. Daar zorgen we 12 vlagjes trouwens. Maar Rinus de Jong komt van positie 13. En die leidt echt gewoon op 5 nou. Dus die zielt echt vooruit, Joert. Ja, die een bliksemstart maken.
En wij krijgen nou even terug van de track and trace. Als Drachten nou weer in de lange sleet komt, dan wordt er op noemer finished. Dat is informatie die wij terugkrijgen. En dat zou dan toch al aardig betied wezen. We zitten nou, ja, we zijn al oorlog. Het is al 4,5 jaar. Jawel, maar we hebben ik wat tijd verknoeid mooi het starten. Ja. Ja. Maar ja, ze weten ik net, het is nou daar wel een stabiele win. En je weet ik net wat de commissie shirt wat er aankomt. En dan hebben we in ieder geval een eerlijke wedstrijd aan. Nee, ik heb ergens op Sjoerd dat na 4 uur, een dichter bij 4 uur, zou de winnaar wat minder worden. Dus ik denk dat ze dat risico niet nemen. Dus als je nou al hele vlakke steken hebben, weinig winst hier. En als de win dan nog minder wordt, ja, dan komt er heel weinig meer terug tussen al de BM terug. Ik denk dat ze de wedstrijd niet devalueren willen. Dus ik denk dat, want het is nou een mooie wedstrijd geweest. Ik denk dat ze dat risico niet nemen. Ik denk dat het heel verstandig is. Er zit nu al een heel groot gat tussen nummer 1 en nummer 14. Hè? Daar zit wel een kwartier tussen. Ja, minimaal. Ja. Wat net meer is. En als het winnen straks echt wat uitvalt, dan wordt dat gat nog groter. Nou, hier hing het een rode vlaggen. Dat is bij Leeuwen zeker. Dit is Leeuwen dus. Nou, die zagen we in die daar bij de ronde van die tonnen. Maar de boom in de wal, die is daar misschien hingedrukt. En staat hem hier ook een vlag in het wand. En die ziet in die draai daar ook in de buurt. Die had ook daar wat posities verlen. Kan haast net missen als daar is wat bad. Ja, dan hebben we het nou toch even hoe protesten gaan en het beeld aardig rustig is voor is. Ik had van de week even gezien dat Waas die morgen op ter hele uitspraak wie in het protest de hege beroepen. Van zowel Drachten als Jenne Wout. Die 4 punten op grauw kregen, maar protestbehandeling of de uitspraak is uiterlijk op voor wat zijn op het palaver. Of de jury maakt een reden vinden om het jedder te melden. Maar dan is uiterlijk de uitspraak van het hege beroep. Dat is op woord zijn. Nou, deze tweede lezer zat tegen bij elkaar. Dat kan net missen dat hij het zeer elkaar protesteren. Dat was wel dit weer lang waar dat discussie dat green. Dat weer lauwer we net. Oh. Dus ja. Hier hebben we nog een protest. Ja, weer nog een protest, ja. Terreinen protesten hebben. Maar juist nou maar hoeveel gangen Drachten waaruit die volgens leer waar komt. Ja. Ja. De wien van achteren, er zit nu nog meer wien van achteren komen. Grauw die pak krijgt hem dadelijk ik. En Huizem die krijgt diezelfde wien. Die Drachten mooi het en Grauw, die krijgt hem een rug van voren. Dus die moet er nog weer eens een keer een slag extra maatje om bij die tonnen te komen. En Akker die Sjurgen redt zet het er even onder de vlag. En dat is, dan ben ik benijd dat mijn informatie klopt. Want ja, je zoekt naar steeds. Dan kunnen we nog wel een rondje. Ja. Ja, Drachten komt hier nog een helte van de vlootje in. Ja. Die nou nog op een zo'n maar omgringen. En die maakt er nog een eind. We hebben dit beeld nog haast nog geen skip jongen. Hè? Dus de club, de grote hoofdmoot moet nog komen. Zeg maar, die lijkt een groot pad van een vleet. Want Jouwer is de nummer 5. Laten we dat net vergeten. Ja. En dan is de nummer 1, die is daar al bij. Dat is een heel groot verschil, ja? Nou, het verschil is zakrut tussen de nummer 1 en de nummer lijst. Dat is haast 2 kilometer. Dus dan kan je wel zeggen van we kennen worden. Want je met de lijsten, maar ik ben verdonker. Ja, daarom. En de dagen worden toch al bij wat korter. Dus dat wordt echt niet meer horen. En dat zie ik. Het gevaar is natuurlijk groot dat die winnaars straks uitzagen. Ja, dan heeft het helemaal verkeerd in. Als comité zijn. Dus ik denk dat het heel goed is. Die winnen er nou nog. Het is nou nog een eerlijke wedstrijd. Ze zullen hier denken van Smitty finish er maar in. Ja. Wij gaan lang genoeg op koplijn. Wij willen het feest wel in. Kom maar op. Als ik dat zie, dan komt die finish bijna jou genoeg komen. Maar we gaan nog geen bevestiging krijgen en geen signaal op het finishskip. Dus we houden nog even een slag om eer. Jeroen Pietersma, zocht nog eens even weer om. Kan gereisd wezen. Het is een gigantisch gat wat er slijn had. En jongens, hier ben de Lemmer en Jereveen nog ontwrakselen. Eerst maar eens om van die Sannemar aan te komen. Die moeten helemaal nog omheen om die Volkertsleert nog in te komen. Nou, die ben nog wel even onderwijs. Ja, nou. En dan krijgen we nou een bevestiging van de andere kant dat Nooi Boeifjouwer, dat is dus in de lange sleert inderdaad, dat de finish erin komt.
En de schip voor jou, dat is nou Hassel bij de bovenboei. En Jouwer die is loop 5. Die moet nog gewoon het hele traject beginnen. Zeg, dat is het verschil. Het is helemaal Udding scoort hier op Jennewaard. En de wind die is weer eventjes een beetje naar links aan het draaien. Want het is juist dat Jouwer de vak inslaagt. En Jennewaard die draait er al op. Je krijgt hem dadelijk heel rommering. En dat Jouwer zal ik niet lang meer wassen. Want dat heeft geen zin. Dat gaat er al. Ja. Wils Drachten die kon in één keer op het tonen aan, hè? Ja. Die ging precies goed. Die ziet precies in een goede moment zit hij er. En hun nou pas weer dezelfde Wienersdracht niet, hè? Tja, dat gaat er. Nou kan jij een waard opsturen. Ja. Want ja, die kan mogelijk nog wel een onvaltje op de jouwe doen zelfs. Maar deze gong. Ja, Jouwer die moest nog draaien. Die is correct boven dat Wienveldje draait. Dus die krijgt iets minder gouden gang als dat Jennewaard dat krijgt. En als Jennewaard aan de bovenkant boord aan boord komen kan, had de Wien weer een beetje schraling giet, dan had er hem goed. Hij kan loeven Ja. en Jouwer jouwt volle medel. Maar het is, wat is het verschil in skip om hier te varen? Want we weten, de Jouwer is een heel groot Ja. zwier scootje. Nou, daar ben hier een hele volle linigere skippen bij. Ja, en de schip en dat is grauw en de hele mannen die ben in principe wat behendiger als Snits en Akkerum is ook een schip. Die ben in principe wat handiger in het draaien als je wat grotere en zwaardere schepen. En tussen de lichtste schepen en de zwaarste schepen zit het op meer dan 2 ton volgens mij. Dus ja, dat moet je wel elke keer mooi nemen. Nou is het wel zo dat ik het zwaardere schip natuurlijk meer pk's hebben. Dus dat moet het compenseren. Dus ik denk En dan de pk's in Tuur neem ik gewoon, hè? Want, sorry. Ja, die heeft meer voor jouw kant mee. Dus ik vertaal het dan altijd naar pk's. Maar die hebben meer voor jouw kant mee de zuil erop staan. Dus grotere zuilen en 30 meer pk's. En dus het moet in principe weinig uitmaken. Maar ja, ze hebben gewoon iets meer ruimte nodig natuurlijk. De Grutske Koprinders hier op Jennewaard. Dat binnen de dragsters met Jeroen Pietersma. Die steven hier aan op haar beste resultaat ontnota in dit SKS-kampioenschap. De 74ste editie alweer. Het begint een aardige mooie traditie te worden. Is het net volgend jaar de 74ste? Ja, Nee. volgend jaar is volgens mij het jubileum hier. Hè? Ik ben niet zo goed in digitaal, hè? Maar Maar dan vieren we het nou vast. Dan was het in hun eigen boek verkeerd. Want dan is het is wel haast 50 jaar geleden dat dit dragsterscootje een overwinning op Jennewaard pakt had. oké. Nou, dan wordt het helemaal. Dan is het voor hun in ieder geval feest. Ja, het is 49 hier om zak te wijzen. Nou, kun je het uitrekenen, hè? De eerste keer wie in 44 Dan is in 2020. is dus de 76ste. Maar dat lees ik later nog wel een keer uit. We houden zijn bij de wedstrijd. Die mag er altijd 1 bij optellen houden. En er wordt nog altijd zield. En de ene had aardig meer gang als de oren. Daar zullen we links in beeld dat Akkerum al een mooi eind onderwijs is om weer naar die Santa Marta. En hier onder in beeld de Snekerpan. En het is de Lemmer die oerstag maakt en Jereveen. Oeh, dit wordt ik nog krap, dat hoekje daar. Ja, hij maakt hem rondte, Jan. Er is haast geen rondte. Oei. Past precies. Ja, nou, het is... dit is een keurige douwe. Ja, dit is wel even heel spannend. Want die Albert die sorry. Die man die komt ik al even te zien in zijn tuin van... Oh, steen al mijn pjellen er nog. Alleen maar die moest draaien bij die wal, maar die kon er net verder. En ja, dan moest hopen dat het Lemse scootje op 10 nog een beetje van die wal afvaart is. En dat ze er nog correct achterlangs gaat. Dat weer wel een hele grote gok wat te doen, maar het komt correct goed. En zo is gewoonlijk het spreekt wat de site, wie niet waagt, die niet wint natuurlijk. Dus waarschijnlijk, maar ik denk dat er nog straks verder Lemmer is, omdat hij San in die hoeken opzielijk hoor. Ja. En hij komt ook bakbord weer waarom, dus ik denk dat hij hier maar deze actie Lemmer wel voorbij ging is. Maar dat zou we straks even zien, hoop ik. Ja, deze man die binnen onderwijs naar de finish, denken we. En als het goed is, dan moet ze op nummer. En dat is nummer 2, waarvan ze vertrokken werden. Dus die moeten nog een mooi eind trossielen hier in de lange sleet. Maar ja, mijn Sam eind voor.
Dan hebben we vergelijking met Juster met de Lemmer. Hè. Die lijkt echt een heel lijn voor en die kon er zat. Dat zien we. Ja, alleen maar wie is dat? Hij is de enige die daarin het griep met raak een mooi koeltje hier. En nou had iedereen wel aardig wien zat het liggen. Ik in de volk het sleet, maar drachten die ik maar wien terug. Dus die afstand die bloed bewaren die zien op grauw. Dus wat dat betreft geen vuiltje aan de lucht. Jennewoord, daar bij de Waldel boppen in. Jereveen, de Jouwer. Lemmer moet er ook ergens wijzen. Ja, werd het Lemmer bedarren. Hier is een hele slagje. Daar zit er helemaal links. Ja. Hij komt met vakje, krijgt het beeld in. En die had toch een heel soort extra meters maken. Want Sjugg is even het hele maandje dat er is bij de tussen kropen. De hele mannen. Laten we de volwaardig skip nemen. En die kennen nou in één keer recht op die tonnen aan. Ja, Albert is hier, Lemmer is hier te betiet bij die wal. Moest draaien omdat die wal er weer. Maar eigenlijk, als ze het even instellen gingen. Dat is juist nou een Heerenveen, die ging er achterlang. Die is nou wel haast de hele volksleer voor. Ja. Ja. Kost het hun voorlopig 12 plakken van Son en Johan. Ja. Er is niks aan Want het en het Jereveen en de hele mannen die binnen tussen kroept. Daar is Huzem al. Huzem die had denk ik, ja, een geluk bij een ongeluk is dat het net al te zwiere wien is. Want oor zien ze misschien nog meer problemen aan hè, met die gaffel, met die neetreparatie. Dan hier iedereen de meerskippen voorbij geweest. Want geniet hier gang bij op dat moment. Dus geen even tijd om te repareren. Dus, voordat de skippen weer elke dag gelijk over hun voor. Nou wie alleen nog grauw even voor hun een schienvaller. Die voer over hun. Ik maar krijg, maar het lukte krijg al. Maar was in de volle meer geweest. Daar zullen we de 7 Wolden. En dus denk ik dat we richting finish gaan. En dan is het net naar het bordje, denk ik, maar wordt de tijd opname. Ik ben even benijd. Het is nog wat verwarrend. Wat douwen, wat Domas het weten. Ja, nee, ik weet het ook niet, jongen. Echt niet. Die procedure, daar hier ik altijd meestal van aan boord. Want die vlagen en die bordjes en... Toen bij de start pas ik alweer bijzonder in mijn beleving. Dus ik waag me er niet meer om die te spraken. Het lijkt erop dat ze finishen op nummer. En dat we inderdaad finish op nummer, dan moeten ze in de buurt komen nou ze staren gewoon van dat bordje. Nee, dat leidt helemaal achterin. Want ze hadden bordjes natuurlijk omdraaid. Jawel, maar daar binnen bordjes al. Ja, maar zij komen nou bij bordje 14 en dan gaan ze nou... Ze moeten naar bordje 2. Ja. En die leidt helemaal achterin. Ja. Ja. Als ze de goed niet hebben, hebben ze inderdaad omdraaid. Ja. Dat kennen we door. Nee. En dus komen ze in de buurt van dat bordje. Want ik zie ze in de viertal. En het gaat is grut. Naar de nummer 2. En dat is nog altijd grauw. En grauw moet helemaal naar bordje 3. Dus die redt dat hier net op om daar nog tussen te komen. Nee, Het verschil is 400 meter met grauw. Dus nee, en ze moeten... Dan kun je nog maar een rondje draaien. 40 Oerbruggen. dat gaat erin. Ja, nou, dat is hartstikke mooi. Cecile van die trouwens toch heel goed, hè? Dat bedoelt ze van douwen? Met drachten. Ja. Jammer dat ze dat incident in grauw hier, maar Zuidwest ook. Ja. Dat weet je toch net hoe dat ouder in. Maar Justus Silden ze goed en Joert weg goed. We zijn jammer dat je die onzekerheid in grauw op jezelf laten hebben eigenlijk. Ek grauw nou in de lange sleet. Die moet helemaal naar bordje nummer 3. En we zeggen correct in de 4 nog correct dat de nummer 5. En dat is in dit stuit Jennewoord nog maar om de tonnengang in de Volkert sleet. Die moet de hele zone maar naar roer. Ja, Saf, je kan het uit elkaar herinneren. De Jouwer dus op 6. Heel netjes. Jereveen op zo'n. En dan zullen de hele mannen op 8 lezen voorlopig. En Jochen, de Lemmer en de just wat in je slagje dat verschil is. Wat grauw, wat Jereveen has nou de koe has een pink tussen. En er kennen nou ja, er kennen we 100.000 handen tussen. Zo'n klap in één keer. Ja. Het is wie een grote gok, maar het koeien en daar hebben we wel deze winst van maken. Wat doet Drachten? Drachten? Wij willen Drachten graag zien, jongens, want die lezen voor. Dit is grauw. Dit is grauw. Maar Drachten, dat gaat door de finish wezen. Die is alweer bij de tonnen. En die draaien er nog een keer omheen. Ja, en dan maakt ze nog een bordje, denk ik. Ja. Dus ja,
We hebben zelf ook wat door de hitte bevangen. Maar het is nou dat Drachten, die gaat nog één keer door de wien. En je dan op zijn bootje houden. En dit is Grauw. En die zielt ik op een hele veilige tweede plak. En daar zit ik een heel groot gat met Akkerum en Huzum daarachter. Zie maar, die matten hier nog voorbij komen zelfs. Boppen de Biemkes, 2 teuren. 1 van Grauw en 1 van Drachten. Oh, Deksel, zullen we eens even. Daar hebben we Akkerum. Die is toch een heel lanceur. Die is helemaal losrekken van Huzum. En die zit toch wel Die zit er Grauw op. volle dichter bij Grauw in de buurt dan ik dacht. Goh. Ja, dat kan nog verrassend wijzen. Ik weet niet wat Akkerum zien startnummer weer. Maar... Huzum, Akkerum, die weer van Plakson starten. Oké. Dus Ja. die hoeft minder 4 terug te zien. Ja. En dat je het zou rekenen, niet? Goed, voor beide schepen, in beide gevallen, hoe ik met ten opzichte van elkaar eindigen, is voor het klassement toch een hele mooie dag. Hè? Dat is, je bent goed uit de strijd komen hier. Hè? Absoluut. Ze hebben net hele grote schade op ten opzichte van elkaar. Dus zo op deze manier eindigen, dan bloedt de strijd straks nog heel erg even. Maar het zou nog spannend ze kunnen tussen Grauw en Akkerum. Want Grauw is jedder, of Akkerum is jedder bij het bootje dan Grauw. Ja. Akkerum misschien lijkt het nou wat stil te lezen, alhoewel Grauw het nou ik helemaal geen gang. Maar goed, dan kan ik van de camerapositie komen, want Drachten hierin het ogenschijnlijk wel aardig zat te zijn. Maar... En dan maar we toch stadig gewoon toch maar even niet Drachten, want die moet nou toch haast bij zijn bootje wezen. Want dat zal ongeveer lezen daar, ja, daar waar Grauw nou is, nog een paar plakjes vooruit en dan is Drachten de winnaar. Want geen onervaringssituatie mooi de Akkerumers krijgen ten opzichte van Drachten. Nee, dan kan het beter nog even een keer draaien. Dan stel het maar even uit. Maar hij moet er haast wijzen. Dus dat kent volgens mij al voordat Akkerum er is. Je zuur nog dubbele cijfers nevens mij op bootjes. Dus hij mat nog een peer vooruit. Wat door Drachten gaat hij nog een keer oestag. Of kroept hij eronder terug. En dat is toch wel een linker manoeuvre, zoals ze zeggen. Ja, ze gaan nog een keer oestag. Geen risico. Ja, je shift ik weer dat er straks een liep de wind naar de reus gaat. Dan kan Akkerum, ja, het Grauw een peer van deze slagen maatje met die Drachten nou doet. En Akkerum moet dat niet. En dat kan samen verhoren. Dan schielt het toch heel gauw weer naar elkaar. Dus het is nooit eerder zeker als dat ze bij het bordje best. Ja, dat is nog een bootje, Freek. Die stiert, ik zie het ook altijd zien. Die staan omdraait. Of draaien ze om? Nee, dat lijkt je wel de bootjes te wijzen. Die draaien ze om, denk ik, als ze bij hun plakje binnen. Ja. Want je, daar is de katter al. En de bootjes die staan voor de katter. Wat je net beter wist, zo je zei Cecile nog een route. Rustig blijven, jongens van Drachten. Want dit is toch soms nog wel even van die momentjes. Dan denk je, hij is een grote voorsprong, maar... Ja, dat had je nou in het niks terug te komen. En die hoort niet horen wie. Nou, Drachten gaat nou, komt van bij de tonnen waar je bij de vlak bij die boer ligt, laat je een stingen bij op elkaar. En je wil, en dan valt in het niks. En dat Grauw en Akkerum een koeltje mooi nemen, ja, dan kent ze hem nog graag in. De spanning blijft er toch inzetten onder mij de laatste. Want Ik heb toen gezegd, mooi dat ze er zelf nog helemaal niet zo zeker van binnen. Ondanks al die meters die ertussen zitten. Ja, eerst en dan Leeuwen. Want die meters, die binnen, waarom Roen? 80 meter. Wie ze krijgt nog draaien 150 meter weer. Dus ja, en het kan zo wezen dat Grauw hem een keer bezield had. Nou, we zijn er ook zo wat stil van. Wat is hier nog in een slot mogelijk? Ja. Drachten, nog steeds geen win, nog steeds geen snelheid. Nog steeds net bij zijn boordje. Maar dus juist nou zelfs dat bij Drachten de vak op de verkeerde kant volvalt. Dat ze dachten, nou, bak moeten zien.
En de vak die valt nou aan de verkeerde kant valt die vol. En nu komt er weer een beetje te plak. Ja, nu krijgt er weer een stukje. Maar ik weet het nou net hoe de afstand wordt. Want als Grauw dit allemaal net beleeft. Ik heb het nou even hier een afstand die net helemaal klopt op het trekken. Trekker is even in de war. Nee, dus, Die is in de war. die is in de war. Ja. Dus het is nog de hele tijd wel drachten. En de adviseur die zet al boeten op het schip. Ja, die Op het Berghout. willen mijn schop onder de kant. Ja. Die willen Sip- wel trillen. Sipko Zwart, ik een betoefdzieler en zaalmaker. Die trilt hem haast nooit de finish daar. Want er komen nog wel meer scootjes aan en dan moet je daar ook weer voor draaien. Ja, en hoe meer dat er allemaal komen, die lees ik weer in het paard van de wien, hè, van de wienbaan. Dus daar krijg ik in dat opzicht wel eens van. Moest er omheen varen, maar ze houden ik de wien wat in. En ze verhoren de wien. En dan kunnen we constateren dat het een goede beslissing is van de wedstrijdcommissie om nou ook te finishen. Want dit wordt steeds moeilijker om alle scootjes binnen te krijgen op tijd. Ja, ja dat ik nog een beetje, nou is er een aardig koeltje, maar dat ik nog een beetje stiller word. Dan bij Grauw slacht de vak nog ik alweer in. En deze scootjes die hebben romte, want die zitten mooi alleenig te varen. Ja, het meterke klopt net, maar op het trek en trace kunnen we toch zien. En dan Grauw een behoorlijk stukje, die had toch wel wat wien in de vak. En die had nog net een slag maken. Hè? De wil ze dracht niet rot wakker hoe stagwest is. Precies. Ja. Je ziet bij die boei ziet hij al in vlaagje en dat neemt er mooi. Dus als er het je maar redden kan, dan komt dat misschien toch nog heel dichtbij. Drachten maakt naar boordje 2, Grauw maakt naar boordje 3. Dat is dus net een heel soort uitenwar. Maar het gaat nou even om het tempo wat er nog ontwikkeld worden kan. En waar is Drachten? Hoe vier is Drachten bij de tonwaai? Ja, ik denk dat ze er een of je, dan krijg je het later er even voor. Maar daarvoor zit al wat wien. Ja, als die er weer een beetje de rom in valt, dan denk ik komt het goed. Maar daarvoor komen aanstek nog wel scootjes. En hier binnen boordjes, hè? Hier beginnen de boordjes pas. Zie je, daar zit het scootje van Huzum. Daar Oh. moet ze rekening mee houden. Wat een spanning hier nog op het laatst. Een enorme voorsprong. En Grauw, die gaat bij een volle snelheid. Het is Grauw die 2 hele knopen rint en Drachten nog maar 1,4. En dat kunnen we wel met zekerheid zeggen. Het is haast net de leeuwen. Ken Drachten dan. Ja, nou hebben we ze een keer even. We hebben een oor hier. Grauw al Sjurrs. deun op de kont bij het Grauwste scootje. Ja. In dit tempo. Nou ja, Grauw die is om het tonnen kwam, die kreeg daar een sugje hè, bij de GBM'ers toen op de wal. Die had het gewoon mooi om. En Drachten is al 2 keer de wien geweest. Dus. En de laatste keer gingen ze vrij 4 naar die hege wal. Daar dan je vrij dicht onder de BM'en. Eigenlijk wat te 4 futvaarten min betekent. En dan komt het heel moeilijk weer op gang. En Grauw die koos direct voor de middenkoers. En dat kon ze wel omdat ze direct het koertje mee kregen. Hij zal hem net in het wat rijden voorbij varen, denk ik. He, dat zal heel dreig worden. Maar ja, Grauw is wel een plakje via de starten. Ja, daarom. Dus hij hoeft hem ook net voorbij. Als er maar heel dicht op de kant zit, hè, die 20 meter die het touw lang is bij de sleepstart, zeg maar. Als er daarbinnen zit, dan moet er theoretisch voorwezen. Ja, het zal er omspannen. Ten meidje, het werd hartstikke spannend. En dat is ook een keuze wat Grauw graag doet. Hè? En Ja. nou krijgt Drachten toch eindelijk eens een beetje gong. Eindelijk een beetje winnen. En krijgt Grauw de uitschieten wie van Drachten. En dan kan Drachten we krijgt misschien die metertjes pakken die nodig had voor de eerste dialwinning. We zeiden het al in 50 uur op Jennewoord. Hij moet het nou redden. Dat kan hartstikke door. Ze zakken allebei je lieke hut naar de beneden wal. Dat ging in het heel door het ik net. Maar dat gaan ze gewoon redden. Het gaat dus groot genoeg. Ja, en dit is het punt waar in de Tour de France het muziekje opkomt onder de beelden. Want we komen echt nou bij de eindstreek. En hier is het allerlaatste eindje van de wedstrijd op Jennewoord. En daar gaan de handen omheen. Want daar is dan toch nog de overwinning van Dracht. Maar oh. Wat wie het close mij Grauw. Het scheelde werkelijk niks.
Maar hij is binnen en zij ben er verhipte wies bij, hè? Ja, maar die man heeft hier heel wat betaald maar het schip en heel hard aan werk. En het vertraagt alle keer. Ze konden op hun manier konden ze net op tijd beginnen te trainen. En dat dan dit jaar komt, dat is natuurlijk fantastisch. Maar dan ben je een hele midje op een mar en dan komt het op het laatste meterke om. Ja, ja. Maar gelukkig hier je die voorsprong al wat de wedstrijd. Want anders is het lang niet redden. En dan ben ik benijd. Ja, want dat daar is Akkerum ook al. Jeder is als Grauw. Grauw is dus al finished. Dat in ieder geval Akkerum, maar Akkerum is finished en Grauw nog net. En die hingen terug haast in de wal. Ja, oké. Dus ja, dit is nog even de vraag. Want Grauw, ja, ze staan er al ontspannen. Dus het lijkt mij ook dat derde finish al west is. Maar dat krijgen we straks wel te jaren. De definitieve uitslag volgt nog, maar dat het bloedstollend spannend weer, dat is helder. We weten wis dat Drachten je wint. Als Grauw nou tweede wordt of derde, dat zullen we dadelijk even van jou uitzieken. Want Akkerum is daar toch nog weer heel mooi hinnescoot van alle positie. Zo'n waaruit ze starten. Ja, wien ze wol of net voor Grauw, dat weer voor u nou nog moeilijk te zien. Het lijkt erop dat ze tweede winnen, als we die vingers stellen. Dat had heel knap west dan van Pieter Meter. En dan is Douwe Visser in Stefan Ian. Draaien Jere op Jennewoord. Ja, maar Zat goed. dicht leidt het Bielkoor. Ja, maar goed, ik denk dat Douwe dan nog heel blij is als je het rijdt te plakken. Want hetzelfde geldt wist het ziende op Njörde. En dit soort plakken, zijn we er veel een beetje betoogd hebben. Die zijn onberekenbaar. Hoe krijg je de wien in welke slag? En als je het red wordt, dan moet je echt de handen tegenkniepen. En dan krijg je op het even bed, dan krijg je gewoon alle kansen daar. Ja, wat een close finish. Het is verschrikkelijk wat wij toch de honderden meters voorsprong. En dan op het laatst nog 6 spannend maatje. Drachten eerste. Ja, superleuk, zei die man. En Jere nog boeiende duels. Sjoch Jen en Waters broezen. Sjoch Jere Veen daar achterom. Daar voorin in de vierde, helemaal linksbovenin. Sjoch we tuig van Huzem. Dit zo'n onfortuinlijke start hier. Het hele tuig weer naar beneden moest. Want die gaffelback die ziet net meer goed vast. Neetreparatie. En als ze de skeer behind kennen, kunnen ze toch nog redelijk finishen. En nu weer een wedstrijd. Ja, hoe kun je zo'n wedstrijd nou het best typeren? Nou, Ja, zat het is in Jennewoord. Zei jij het eigenlijk? Het is een prachtig waar geweest voor Jennewoord. Want waait de winkel jou 5, dan wordt het op een heleboel manieren nog veiliger. En dit is eigenlijk het mooiste waar wat er is voor Jennewoord. En dat het vlagerig is en heel verschillend qua wienhoeken. Ja, dat is je zo, dat jij het eigenlijk zo. En dat komt er die begroeien op een kant. En dat is eigenlijk wel weer heel mooi. Dat maakt het spectaculair. En dan ben je nooit zeker van die eerste of van die laatste plak. Dan kun je op het laatste moment nog heel lang naar voren zielen, maar dat ken ik wel zo. En dus de uitslag is nooit jij bekend als dat je de streep binnen. Dat wordt weer een exemplarisch voorbeeld. nou ja, ze hebben een flink seizoen eindigen. Want daar zit ik nog 4 seconden tussen goud of zilver. Ja, maar Na 14 dagen. die hele club die zal uit dicht bij elkaar. Dus dat moet ik zeggen. Dat is het haast in elke wedstrijd. Nou, we zitten vlak bij elkaar, de 1 en de 2. Het is maar zelden dat ik echt een heel eind eruit rond. Dan Juster, dan wel het geval, of Juster wel het geval met Lemmer. Maar de rest zit ik weer heel dicht bij elkaar in groepjes. Dus dat weer een beetje constant is, die schip niet, die weer om elkaar weer. Ik denk dat we een heleboel spannende finishen krijgen van die keer. Nou ja, van u is mij het. Want het is voor u ook hartstikke leuk om te volgen samen. Want dit is wat we natuurlijk zien willen. Strijd op het wetter. Skippen die het om elkaar wagen binnen. Skippers die het op hun ierbest wezen matten om geen fouten te maken. Want je wordt voordadelijk oorstraft. En dat is juist dat het mooie van dit soort waar is natuurlijk, en ik in deze omstandigheden, dat inderdaad die spanning nooit voor is. Hè? Doe kerst net verslappen, want dan Als best de sjaak. Als de Sjantloper heeft, dan is soms nummer 1, 2 en 3, die ben heel lang voor. En krijg je eigenlijk in die zin is de spanning eruit. Maar dat gebeurt je nooit. Wat zal de ontlading grut wezen op het scootje van Drachten? Want daar hebben we Jeroen Pietersma die het voor het eerst wint hier op Jennewoord. Hij staat bij uw collega Geertje de Vries. Ja, want die eerste emotie die is al wat voort. En toch, hij staat hier nog maar een grote grijns op zijn gezicht, want hij is hartstikke blij. Jeroen. Ja, ik ben tierenblied, ongelooflijk. Als je 6 banden maken, dan op het lijst dacht ik leed nog vleen ik. Maar potverdorie, ik krijg een zuchtje erin. Ik denk, nou, dan maar vol op een wal. Maar één keer naar je nummer moet ik het uit en dan shock het wel wat er gebeurt. Ja, prachtig, echt krijg op die, het machtig. Echt ja, heel blij ben ik, ja. Je hebt hier geluk maar dat Huzem malheur hier met Grutsa.
Ja, klopt. Ja, dat wie tierenspietig voor hun. Maar het wie echt geluk voor u. En dan koest krijg het hoekje helje en de rest hier wat meer les. Dus dan maken ze een gotje. Ja, voor de rest is het machine op 4 uur komen. Maar ja, het skipje drilt goed en het gaat lekker mee. En dat hebben we nou de oude ronde daar wel bewezen. Maar hoorden wie me stil waar. Ja, ik weet niet waar het heen gaat dan. Ja, wij gaan het hinnen. Want je hebt mooie uitslagen vinden. Behalve dan Grauw en dat weer protesten. Je hebt hege beroep. Zo nog verloren worden kunnen. Ja, ik hoop het al, ja, want dat wordt nou heel erg belangrijk natuurlijk. Dus ja, als je dat gaat winnen, dan is het best wel mooi dat je dan niet eens heen staat. Dat is het echt, het draagt niks uit zich vaak aan. Dus dat is prachtig, toch? Ja, schitterend. Ja, ik ben heel blij. De voeren ze krijgt bij Heide Memlons. Die ben ik blij, hè? Ja, mijn Heitemem binnen, och man, die binnen zo vreselijk enthousiast. Hè. Zo grutsk dat de 2 zwanen in de vloot hebben. En geweldig mij door nou, hè, dat ik nog eens een keer, want eerst wie het alleen nog Gerard, maar ja, hallo, ik ben er ook nog. Ja, dus ja, nee, prachtig, schitterend. Ja, mooi. En het feestteam? Nou, we nemen een bescheiden biertje en dan mijn gang naar erheen. Hè. En dan betiert het bed, want we moeten een pittig wedstrijdje volgens mij. Want wie krijgt fjouwer? Dikke strakke fjouwer, dus dan moeten we het zien letten op je eigen wetter dan, hè? Als sneker. Dit is een historische oefening, maar ik denk dat een beetje van Jeroen Pietersma historisch. Dat is mooi zijn, ja. Dank u wel. Ja, een hele blierde Jeroen Pietersma dus. Die een soort vertrouwen tankt hier. Ze ha het skip onder praat. Als het hut waait, zoals op Grauw of je wat minder als hier in Jennewoord. Ze binnen er gewoon bij dit hier. En nu is het even een afwachtje van wat docht die protestsituatie uit de eerste wedstrijd. Krijgen die in Hegenberoep toch nog gelijk of net? Want dat kan grote consequenties hebben voor de ranglist. Maar voorlopig staan ze er heel mooi bij in dit kampioenschap. En zorgen ze toch weer voor een historische prestatie hier in Jennewoord. Het scootje van Drachten wint hier correct voordat Akkerum en Grauw over de finish komen. Ja, en nog lang net alle scootjes binnen vanzelfs. Nee, maar op het track en trace en die klopt aardig dat er een 0 meter bij het Huizemerscootje staat. En die is dan, als het goed is, ik al de finish. Dus de nummers 1 tot en met 4, die ben op het stuit binnen. Nou, als dit het actuele beeld is, dan is dit de Zuidwesthoeker die nog de Sonnemar oermat. En daarachter Langwar nog, die maakt nog een heel eind. Dan hebben we wel een hele spannende finish aan de voorkant. Maar kunnen we ook constateren dat er toch hele grote marges zitten tussen de nummer 1 en de nummer lijst. Ja, zeker. En dat voordat die nou eens binnen dan dat duurt het nog wel een kwartier. Dus dan is die wedstrijd toch het als je tijd wel durren. En het bloedt nou gelukkig een beetje waaien. Dus ze varen nog redelijk vlot naar die lange sleet. Maar goed, dan moeten ze dan nog een keer om je tonen en weer onder die BM terug. Dus dat duurt het eigenlijk nog heel lang. Je zegt hier de halve maan. En Lemmer erachter. Wat Ja. zijn? Ja. Nog een hele ploeg die er nog in moet. Als die wien maar steen bloedt, dan is het nog redelijk te doen, maar dan duurt het heel lang. Nou, dat hebben we nog net zo vaak meemaken. Hè? Dat een scootje van Drachten als nummer 1 over de finish komt. Datzelfde konden we eigenlijk door aan de dagen zeggen van het Lemster scootje. Ja. Het kampioenschap begint heel verfrissend, mag ik zeggen. Ja, heel mooi. Heel goed. Heel goed. Dat is heel goed voor de club. Ja. Huizum staat er heel mooi bij. Is toch een jarenlang middenmoot of nog erger geweest. En die is nou gewoon, ik maak bij de voorste de laatste periode. Dat is heel goed. Dat op een goede manier om werkt om de competitie zo spannend mogelijk te maken. We zullen even zien hoe de rest van de vloot dadelijk binnenkomt. Want ja, wij zijn nog wel even dwaande. Ljouwert daar nog.
De snekerpan. Wat zijn. Helemaal in de vierde. Daartussen terug zullen we de noemers lijst en Ian lijst. Ja, hoeveel minuten maar we rekenen hier? 10 minuten, een kwartier? Ja, ik denk dat het er wel een kwartier erin gaat. Ja. En dat is voor de skippen die nog een maandag best wel spannend. Hè? Dus juist hier Snits en wat zijn naast elkaar lezen. Zodat het nou lijkt dat het wat zijn aan de binnenkant boeien. Maar Snits heeft iets meer gang, dus rent hij er onderweg. En die pikt dat terug. Ik nou misschien een sugje iets erop. Ja, dan moet wat zijn weer achter Snits aansluiten. En ons met Snits weer op uit het net verhoord. En wat zijn die bloed met de kop naast het achterskip van Snits lezen. Dan moet Snits rond gaan bij die boei. Dus dat doet het op het laatste moment spannend voor die mensen die erop zitten. Ja, Als je er even dwarsoer achteruit, ja, wat zijn is. Krijgt net niet boord en boord. Nee, hij leidt er nog achter, dus hij moet nou nog aansluiten bij Snits. Maar als hij het sugje even krijgt, dan moet Snits weer onder kan. Intensieve wedstrijden van de bemanningen. Constant met die schoot nog een gang. Wegvieren, weghouden. Het ene vlaagje valt er skraal in en het andere vlaagje valt er weer heel rom in. Sterke Klaas van der Meulen achter op het scootje van wat zijn. Hij hier Joert startnumero. Mag even zien op een kaart. Zien. Mat dus nog even een slagje weer waarom dadelijk. Nou, Snits skint er onder weiter in. Ja, die eerder voor tegen Klaas. Die houdt al een beetje naar beneden. Om straks mooi die bochtmaatje te kennen. Er werd ik al een baan uit de roef halen om eventueel te remmen. Zodat ze niet naast Snits varen gaan om vrij te varen. Ja, dus ze willen niet aan de benedenkant van Snits' auto terug te komen. Dus dan gaan ze de ganger wat uithalen zodat ze er mooi achter bloeien. En dan houd je wat vrije wien. En als ik het goed zie, dan is Jereveen voorbij Jenne Woord. Ja, en ik voorbij jou, die eerste aanleg van de wedstrijd zag mooi naar voren. Skarel is dan toch weer een beetje uitzakken. Of die oren ben omheen gevaard, dat kerst ik zeggen, dat hij wat vooruitskarrelen binnen. Maar dan had hij nog een leuk slagje maken in dat laatste rak. Ja, ja. Want zij had straks de lijn. En nou, soms een heel lijn naar voren skarrelen. Zij zullen dan opscoren naar het vierde plak. Van 9 naar 4. Tjo, dat is bijzonder. En dat neemt steeds mee in Ja. die klassement. Ja, dus juist nou bij Heerenveen de vak weer inslaan. Ja. En dan moeten ze weer kiezen. Maak je we de slag houden maar een legere koers of gaan we terug de wien. Ze gaan. Jereveen onderwijs. Jerrewoord volgt het derde jaar achter de hele mannen. En daar dan de lemmer. Onderwijs naar een goede klassering. Want Jereveen komt van boordje 8. Ja, ze kiezen ervoor om de slag terug te zetten. Helemaal naar de benedenwal. Zo lang mogelijk terugzetten. En dan kunnen ze. Als ze draaien met de ronde voor de wal vregen voor de skippen die achter hen aankomen. En dan ben wij zelfs heel benijd naar de reactie van de man die Joert als nummer 1 starten mocht. De verrassing van Juster. Johannes Meter van het Huizemerscootje. Want ja, hoe zorgen die weer om op deze nu weer een wedstrijd. Met die malheur in het begin naar de finish. Geertje staat bij Johannes Meter. Johannes, vraag vanuit de studio. Hoe zorg je hem weer om op deze wedstrijd maar dat malheur rond begin? Nou ja, we gingen malheur en een oplossing ziekje. En volgens mij hebben we best wel een grote geluk van deze wedstrijd. Want op het moment toen het gebeurde, was volgens mij een helemaal windstil. Dus de scootjes die dan natuurlijk hielden, die bleven wat achter. Die bleven in ieder geval net, die kwamen net te snel bij ons. Ja, snel een oplossing betocht. En de boel er bijdraait en we hebben de schade naar haar kunnen beperken. He, dus we zijn nou 4 geworden. En trots dit ben ik er wel heel blij mee. Ja. Wat wie het malheur krijgt? De hijs van de gaffel die bloed zou. Dus het speel weer boven en toen zag ik dat naar beneden. Dan dacht ik, dan klopt er iets net. Hè? Ik zeg dat je het roefje in doeken. Ja, even wat spul, even wat materiaal pakken om de boel even op te lossen. Dus ik moest allemaal even wat schakelen. Toen moest hij in de mast in. Dus ja, maar het materiaal even ophellen. En nou ja,
ik vond mij gewoon redelijk vlug. Dus ik bedoel, de boel er weer bij. Ja, Grauwer al nog en ja, Akkerum hebben verspielen. En oh ja, Dracht natuurlijk. Nee, dat is niet anders. Shit happens. Precies, waar in de pool hier elke keer een huis op in. Vooral omdat je hem juist zo hut zielden. Dan valt het toch een beetje af, net? Nou ja, ik vind het net afval. Ja, ik bedoel, zonder Turkije, dat zielig. Nou, en wij hier natuurlijk net aan heug. Dus ja, dan gaat het goed is voorbij. Maar ik denk dat natuurlijk gewoon een niet. We gewoon niet in geweest. Want dat is eerst wel hoeveel afstand. Wij konden hem niet een keer halen. Die Dracht het nog een slag maken. Dus wij hier dan heel even geweest. Ja, je kunt natuurlijk niet alles voorspellen. Maar we hier in ieder geval een hele goede kooi maken op het eerste plakje. Maar een baal is toch wel een beetje? Tuurlijk baal ik, ja. Maar ja, ik bedoel, op dat moment is het valt me altijd slimmer om in oplossingen te denken dan geen balen en vloeken. Dus dan moet je gewoon lekker rustig blijven en we hebben de boel weer oplost. Een relativerende Johannes Meder hebben we hier toch nog op het vierde plakje eindigen, Johannes. Dus lok eens. Nou ja, ik kom hier met 12 puntjes voor de 3 moeilijkste wedstrijden. We hebben van Sijs op Outrek. Ja, ik denk dat je daar blij mee te wezen. Hier nog minder kent. Precies, het hier minder kent. En Johannes is best nog wel tevreden na alles wat er gebeurd is. Ja, en dat is ter jochte, denk ik. Want als je zou starten met zo'n volle malheur, dan hier dat er wel volle minder uitpakken kan douwen. Hè? Ja, het natuurlijk, het bloed jammer, maar het gelok wat Johannes zelf ik zei, dat de krek op dat moment even helemaal geen wien wie. En dan kan die oorskip een zaal meegeven, maar dan krijgen ze er ook in gang in. Dus dat joeg even de tijd om de zaak een beetje te repareren. En dat doen ze trouwens bijzonder vlot, want ze wisten niet direct wat er los was. Ja. En Johannes hier direct het juiste spul erop, want dat is ook nog wel eens een dingetje, wel uit wat. Nee, het was een hele mooie actie. Dus ja, wat hij zelf ik zei, net te denken van wat is dit shit, nee, maar te denken van hoe kunnen we het oplossen. En dat doen ze goed, ze schakelen heel snel, prima. Een vierde plakje hier op Jennewaard. Juster een heel keurig tweede plak op de Veenhoop. Nou, als je daar toch in met 6 punten in die beide wedstrijden, nou, dan ben je eigenlijk spekkeper. Ja, als toen ik zelf vroeger nog stuurde, dan win je de Koning de Rika op die manier. Ik zei altijd, als je beneden de 15 punten uit deze 3 wedstrijden komen, dan kan je nog maar dan het kampioenschap. Nou, de binnenstikken waar die komen, zitten er 400, dus die winnen alle keer. Ja, met de Outrek mij dan. En ja, die kent zich elke nog wel bij de kampioenkandidaten rekening. Dus, of althans, de strijd is even vanaf dit moment. En soms is het voor sommige skippen na deze 3 wedstrijden. Winnen ze nog wel 1 of 2 3 dagprijs met terug het aantal punten wat ze hier verzameld hebben. Ben ze eigenlijk kansloos voor de eerste 2 plakken. Dus dat is altijd jammer. En nou ja, dat is nou vrij aardig verdeeld hoe de favoriet. Dus er zijn een heleboel die hier nog aan komen. Dus voor het kampioenschap is heel mooi. Nou, voor de mensen die het wat later inschakelen binnen. We zijn nu bij een mooie zielerij op Jennewaard. Met een soort wisselende omstandigheden. Mijn malheur van de koprenner die het meesten op nummer 1 starten mocht. Huzum. We zeggen dat Drachten daaromheen zielde. Die is de hele wedstrijd voor onbleun. Maar wat op de finish haast nog inhellen. Waar toch eerste. Het wie Akkerum heel verrassend. Die tweede waard grauw treden. Het scootje van Huzum. Net zien steende die malheur. Heel keurig naar het vierde plak. Het is Jereveen wat toch in dat laatste rak nog wat opschoot naar voren. En het 5e plak pakt. 6 is Jennewaard. De Jouwer daar weer vlak achter op Zoon. De hele mannen op 8. En de Lemmer die van het allerlaatste boordje kwam, nummer 14, schoot helemaal terug naar Njogen. En ja, van de Lemmer is dit het eerste keer in 3 wedstrijden dat ze net winnen. Ik ben bijzonder. Ja. Ja. Wat even winnen. Ja, dat wordt even winnen. Nou, het zal hun zwaar wijze. Zelf hun zwaar wijze, precies. Ik let waar je maar de eerste 3 of 4 jaar meedoen, dan moet dit jouw trekker worden. Want dan moet je er niet meer zielen. En dan speelt deze wedstrijd voor hun in de punten totaal niet mooi. En dan is het alleen maar een mooie leerzame wedstrijd geweest die voor hun wel heel leuk voor ons is. Ja, even vind je dan 8 of 9 de plak zielen, dan doe je het toch heel goed. Dus daar ga je verst een hoop opstutsen als team zijn. De uitslag is vanzelfs nog een beetje onder voorbehoud, want tijdens de wedstrijd zagen we dat er 3 scootjes winnen met een rode protestvlaggen. Ik kon nog net echt zien dat ik gewoon uit het wand verdwenen binnen voor de finish. Dus die slag hoor ik even om de jerm. Wat we wel zeggen is dat Langwar nou nog maar correct dwaande is om de lange sleet in te zielen als allerlaatste.
En dat helemaal links in beeld bij de meeste mensen het tuigel naar beneden zakken is. Dus die ben eigenlijk al jaar al oer de finish kwam. En dus komen we starig gewoon bij het echte einde hier op Jennewoord. Werd in elk geval een geldige wedstrijd te noteren is. Ja. Dat Dat ook. hier ik best alles voor in de kern. Er zat de waarbericht niet juist de race ons lieten, dus we er minder wien wezen. Nou, als er nog een windkracht minder is, dan wordt het heel lastig om die wedstrijd nog te varen. Dus inderdaad, bij de Zuidwest nog een vlagje hingen. Nou, bij Langwaard hong ze pas ik een vlagje. Ik weet niet of dat nog hing in blauw is, dus de uitslag is dan nog net definitief die aan het dat ze is. Lauw het weer erbij belutsen. Waarschijnlijk hingen alle drie vlagjes er nog in. Maar dat zijn zaken die jou uiteraard naar aanren. Waarom vind ik een buis op de zijde? Hier zullen we de vlaggen bij de Zuidwesthoek in die. Ja, en dat is dan... En dat brengt u starig gewoon toch bij de eind hier op Jennewoord. Wij weten wat hier de winnaar wie. Wij weten dat je van alles bad is. We zullen daar jou nog wie het weinig om waarom komen. Jo wien van u wendt ontnota dat de uitsturing van het Scootse Zielen zoekt dit hier live op televisie is. Dat blijft ik zo, alleen nog morgen even net, want morgen is het een bijzondere dag in Friesland. Dan is het super waasdje en dan is de televisie van Omroep Friesland op het Tjoekelaan bij de PC. Dan kun je het Scootse Zielen vanzelfs wel volgen, maar dan even via de app, via de livestream, via de laptop. Wij binnen er dus wel, maar net op televisie, omdat we dan natuurlijk even een plakmeisje voor de PC. Toonsdje binnen we er vanzelfs wel live. En dan zullen we jou ook heel graag weer waarom. Voor nou eerst dank voor het zien. Voor de uitslagen verwijs ik jou naar de website. Douwe Visser, hartelijk dank voor die meisje en voor die zaakkundige commentaar. We hopen dat het van een week of een week nog een keer oorschoven kerst. En dan sluit ik aan mij dat we genoten hebben van de strijd voorin, de spanning voorin en de prachtige ontlading van dat scootje van Jeroen Pietersma. Mij drachten, want hij wint hier op Jennewoord.